Goedemiddag iedereen, van harte welkom bij de jaaropening van het academisch jaar van de Erasmus Universiteit Rotterdam. Fantastisch dat iedereen met ons meekijkt, of het nou hier straks binnen in de aula is, op de campus hier op de universiteit, of natuurlijk online. Het is altijd weer een mooi moment, mooi om dat samen met jullie mee te maken. Mijn naam is Diana Matroos. In het dagelijks leven ben ik journalist en presenteer ik het programma BNR's Big Five, waar ik elke dag 1 uur lang 1 topgast interview over een belangrijk thema. Maar vandaag heb ik de eer om jullie host te zijn. Straks vanuit de aula hebben we een boeiend programma wat we voor jullie gaan presenteren. Maar eerst beginnen we natuurlijk traditiegetrouw met het cortège. En alle ins en outs hierover horen jullie van Ger Luchtenberg, die live verslag doet. Dankjewel, Diane. Laat ik beginnen te zeggen, terwijl ik dwars door de muziek heen praat, dat ik het een hele eer vind om vandaag, 8 jaar nadat ik de universiteit heb verlaten, weer te mogen meewerken aan een academische plechtigheid hier op onze Erasmus. Ik moet zeggen, het is wel even wennen in deze entourage met een vrijwel lege aula en mondkapjes in de gang en geen feestelijke receptie, allemaal vanwege corona en de regels. Maar ook virtueel, neem dat van mij aan, wordt het een prachtig programma met veel meer publiek dan er überhaupt in die aula passen, waaronder u. Nou, dat gezegd hebbende, kijken we met z'n allen naar de binnenkomst van de studentenverenigingen. Dat is een traditie en gelukkig, wat er ook gebeurt in deze wereld, de universiteit hecht aan tradities en houdt die hoog. Er zijn 3 stoeten vanmiddag. We kijken naar de allereerste. Nou, dat is duidelijk. Dat zijn studenten. Dat zijn de gezelligheidsverenigingen. Dat zijn faculteitsverenigingen. Allemaal studentenverenigingen. En een sportvereniging. En ze lopen op anciëniteit onder leiding van Padel Larissa. Met een heleboel fotografen eromheen. Dat is allemaal ook zoals gebruikelijk. En dan zien we iets verderop een andere cortège over het terrein. Onder leiding van Yvonne. En dat is de bestuurscortège. Dat is de 2e groep. Cortège is overigens niet meer en ook niet minder dan een Frans woord. En betekent stoet. In deze cortège lopen mee, ik zal maar niet zeggen van links naar rechts. Maar rechts loopt de voorzitter van het college van bestuur. In elk geval Ed Brinksma. Naast hem de wethouder Saïd Kasmi. Wethouder onderwijs in Rotterdam. Ergens loopt ook Elle van Schoten, lid van het college van bestuur. De voorzitter van de Raad van Toezicht en leden van de Raad van Toezicht lopen hierin mee. Ik zie in elk geval, even kijken wie ik zag. Laura van Geest, zeker. Voormalige directeur van het Centraal Planbureau en nu van de Autoriteit Financiële Markten. Ja, dat is de stoet die ze lopen ook onder de muziek, dat moet ik misschien even vertellen. Iovi valt, maar dan een variant erop. Gezongen, alweer een tijdje geleden, door het, wereldberoemde Erasmus Kamerkoor. Dit geeft me ook even gelegenheid om te melden dat het toch aardig is met deze cortège zo buiten, in het verleden klonk ook altijd muziek, maar daar waren het eerstejaars studenten. Die stonden buiten met z'n allen te zingen. En nu gaan we kijken naar iets heel bijzonders. Dit is een kunstwerk gemaakt door Hester Oerlemans. En dat zijn welbekende iconen, u herkent ze allemaal. Dat is bedoeld als een eretekens voor de docenten van de universiteit die vorig jaar de onderwijsprijs 2020 hebben ontvangen. U begrijpt, die prijs, er was vorig jaar geen gelegenheid voor. Die prijs is vorig jaar toegekend, de onderwijsprijs 2020, aan alle docenten van de Erasmus Universiteit. We kijken inmiddels naar een volgende cortège onder leiding van Padel Rachel. En dat is het wetenschappelijk cortège. En die komen in de regel binnen onder de hymne Gaudeamus Igitur. Dat heb je ook al herkend waarschijnlijk. De stoet wordt geleid door rector magnificus
Frank van der Duin Schouten. Die is dat nog tot 1 oktober. En dan wordt hij opgevolgd, we kijken even onder het geboomte door, door Annelien Bredenoord. Zij is vanaf 1 oktober de nieuwe rector magnificus. En we gaan straks in het programma kennis met haar maken. En verder lopen mee in deze stoet van deze wetenschappelijke cortège de decanen van de diverse faculteiten, schools tegenwoordig. En nog een aantal genodigden. En niet te vergeten de sprekers van vanmiddag. Rob Zuidwijk namens de Rotterdam School of Management. En Kim Putters, verbonden aan de Rotterdam School of Health and Public Management. Health Public Management en directeur van het Sociaal Cultureel Planbureau, u ook wel bekend. Wat ik zojuist probeerde uit te leggen was dat er buiten altijd gezongen werd in het verleden door eerstejaarsstudenten. Die dan vervolgens in de aula ook mochten doorgaan gaan een tijd lang. Die aula zat vaak bomvol en vooral ook met studenten. Waardoor er voor andere belangstellenden en genodigden minder plek bleef. En dat is op een gegeven moment ook gestopt. Want er bleken twee dingen. Die academische hymnes, dat werd een soort concurrentiestrijd tussen gezelligheidsverenigingen. Eerstejaars die tegen elkaar op gingen bieden en nooit gelijk gingen zingen. En twee, het programma werd ook nogal eens onderbroken door nogal veel gekuch. Terwijl we nu kijken naar de vlaggen in de kleuren van de faculteiten van de universiteit. Ook altijd een mooi kleurrijk beeld. En dit is natuurlijk ook bekend. En vooral het carillon natuurlijk. Waarachter de vleugel staat van professor Palink, geschonken aan de universiteit 2 jaar geleden. Ik heb onze voormalige pedel, Ton Molendijk, gevraagd. Hij is 30 jaar pedel geweest, heeft een boekje geschreven, De Pedel geboekstaafd. Of wij nu traditioneler zijn dan andere universiteiten. En volgens hem zijn wij dat wel. Misschien wel omdat we een vrij jonge universiteit zijn sinds 1973 als Erasmus Universiteit. Daarom hechten wij meer aan protocol. En dit is dus onderdeel van het protocol. Net zo goed als de toga's en de stola's en de baretten. U ziet in die stola's ook terug de kleuren van de faculteit. En dan zijn zo langzaam maar zeker de deuren van de aula opengegaan. En gaan alle stoeten naar binnen. En dat was dan de cortège 2021. Nogmaals. Ieder.
iedereen, van harte welkom bij de jaaropening van de Erasmus Universiteit Rotterdam. We gaan er een mooie dag van maken. Iedereen die in het cortège heeft meegelopen zit intussen in de zaal. Mooi om dat verslag trouwens net te zien. Dus we kunnen nu ook beginnen. Maar voordat we echt aftrappen wil ik graag een bijzonder welkom richten aan de leden van het College van Bestuur, de Raad van Toezicht, wethouder Kashmi van de gemeente Rotterdam, het Erasmus Trustfonds en natuurlijk uiteraard alle professoren, docenten, studenten en alumni hier ook in de zaal. Maar natuurlijk van harte welkom ook aan iedereen die vanaf andere locaties van de Erasmus meekijkt, vanuit huis of waar dan ook, met onze livestream. Want ook dit jaar is de opening van het academisch jaar door corona natuurlijk anders. Dus wij nemen hier serieus de maatregelen in acht. Deze bijeenkomst is aangemerkt als onderwijsactiviteit. Dus daarom zitten we net zoals straks in het college met maximaal 75 mensen. Maar hoeven onderling geen afstand te houden. Dus goed om dat even te weten. In ieder geval zijn we heel erg blij dat we via die livestream toch allemaal met jullie in contact kunnen komen. En heel belangrijk, jullie kunnen ook meepraten. Graag zelfs. Heb je daar behoefte aan? Vul dan even je naam in onder deze livestream en laat ons weten waar vandaan je kijkt, in welke stad zit je, in welk land, want dat kan natuurlijk ook. En het mooie is, je kan volop met ons meechatten. Nou, wat gaan we allemaal doen? Met hoogleraar en directeur van het Sociaal Cultureel Planbureau Kim Putters en de bestuursvoorzitter van de Erasmus Universiteit Ed Brinksma ga ik straks terugblikken op natuurlijk een roerig jaar. Maar we gaan ook vooruitkijken naar de uitdagingen waar de Nederlandse samenleving, de wetenschappelijke wereld allemaal voor staan. En heel mooi, ik stel ook de volgende rector magnificus, Annelien Bredenoort, aan je voor. Zij begint op 1 oktober in haar nieuwe functie hier aan de Erasmus Universiteit. En we gaan je ook alles vertellen over het Resilient Delta Initiative en wat deze universiteit natuurlijk allemaal doet in de stad Rotterdam en in de haven. En, alsof het nog niet genoeg is, we reiken diverse prijzen uit. En natuurlijk hoort er bij een feestelijke jaaropening ook muziek. Jean-Guy Macroy, die namens Nederland uitkwam op het Eurovisie Songfestival, die gaat straks voor ons optreden. En misschien wat allerbelangrijkste, we maken kennis met de studenten van deze universiteit. Impact maken betekent voor mij het belang van de patiënt voorop zetten. Zowel individueel tijdens het behandelen van patiënten op de spoedeisende hulp, als in groepsverband wanneer ik de uitkomsten tijdens mijn onderzoek van patiënten probeer te verbeteren. Ik ben Charlie. Ik ben net afgestudeerd als arts aan de Erasmus Universiteit en ben werkzaam in een ziekenhuis op Rotterdam-Zuid. Hier sta ik voor de mens achter de patiënt. En daarnaast ga ik door het vuur voor mijn patiënten. Daarnaast doe ik ook onderzoek naar het optimaliseren van traumasystemen, waarbij ik de uitkomsten van grote groepen traumapatiënten probeer te verbeteren. Ik ben pas tevreden wanneer de traumazorg geoptimaliseerd is en iedere patiënt de meest optimale uitkomst kan bereiken die mogelijk is. Ja, wat mooi om zo te beginnen. We staan aan het begin van een nieuw academisch jaar. En dat is ook een mooi moment om eens de balans op te maken. Waar staan we nou als samenleving, maar ook als academische wereld en als Erasmus Universiteit? Want iedereen weet, we leven intussen al ruim een jaar in een wereld vol coronamaatregelen. Ja, en dat doet natuurlijk iets met ons allemaal. En daarover ga ik hier in gesprek aan tafel met de voorzitter van het College van Bestuur van de Erasmus Universiteit, Ed Brinksma. Geef hem een warm applaus. Ja, we hebben nog een gast en dat is de directeur van het Sociaal Cultureel Planbureau, hoogleraar beleid en sturing van de zorg hier aan de Erasmus Universiteit. En ik ga nog even door. Meervoudig docent van het jaar, EUR-alumnus, voormalig PvdA-politicus, maar ook nog als Eerste Kamerlid toch nog actief. Is een hele mond vol, dames en heren, iedereen, Kim Putters.
Ja, heren, welkom. We hebben afgesproken dat we elkaar zullen tutoyeren. Ik zou heel graag eerst even met jou willen beginnen, Ed. Want we begonnen natuurlijk indrukwekkend. Het cortège was wel indrukwekkend. Maar toen een van jouw studenten die hier aanwezig was, het is toch een mooi moment als we haar horen spreken. Ja, nee, dat is natuurlijk in de grond waar een universiteit over gaat. We doen ook fantastisch onderzoek, maar we zijn voor alles toch een opleidingsinstituut. En zien dat je studenten zo ver komen en met deze ambitie in het leven staan, dat is heel mooi. Daar ben ik trots op. Ja, en ook trots op haar, toch? Ja. Staat hij even af te trappen. Zeker. Dat vond ik heel bewonderenswaardig. Kan ik me wel voorstellen, iedereen weer hier, dat is natuurlijk hartstikke fijn. Ook wel weer natuurlijk allerlei maatregelen, wat ik net ook al even benoemde. Dat is ook wel uitdagend. Ja, nou laat ik voorop zeggen, ik ben geweldig blij dat we, hoewel we hier in de zaal nog beperkt zijn, is de campus eigenlijk voor het grootste deel open. 85% van onze onderwijsactiviteiten kan weer plaatsvinden. Ik heb afgelopen maandag met een enorme glimlach op mijn balkon gestaan, want voor het eerst in een jaar zag ik weer een campus vol met studenten, met docenten. En ja, zo moet het toch zijn. Dat is heel belangrijk. Het is onze alle opgave om te zorgen dat dat ook zo kan blijven. Dus daar horen wel verantwoordelijkheden bij. Maar ik ben heel blij dat dit weer kan, want het is voor onze academische vorming absoluut essentieel. Ja, en Kim, jij bent natuurlijk hoogleraar. Jij begeeft je ook dan op de universiteit en die studenten. En we waren net al even aan het praten. Het is echt lekker om dat weer te zien gaan leven. Ja, toen ik hier vanmorgen het terrein opkwam, dan leeft het weer. Echt een heel erg langere periode waarin je denkt, ja, ik ben hier af en toe even geweest en dan is het doodstil. Maar nu weer alle studenten weer met elkaar bezig. Het is echt een opluchting dat we alweer wat kunnen doen. En ik hoop heel snel nog veel meer. Dat het beter wordt, ja. Wat we gaan doen, is dat we ook een beetje gaan kijken van, hè, want ik zei net ook wel bij de introductie, COVID-19 heeft natuurlijk ons leven op zijn kop gezet. Voor de een meer als voor de ander. En ik wil vanuit verschillende perspectieven met jullie gaan kijken. Ook naar de universiteit natuurlijk. En alle docenten en studenten die hier rondlopen. Maar laten we eerst even de samenleving temperaturen. Want vanuit het SCP, Sociaal Cultureel Planbureau, Kim, doen jullie regelmatig natuurlijk onderzoek. Hoe gaat het met Nederland? Ja, nou, het is belangrijk om bij die vraag steeds altijd te kijken naar de feiten en naar de beelden die we ervaren. Want die zijn niet altijd gelijk. En het gaat eigenlijk best goed met Nederland. Alhoewel je dat in alle gesprekken, debatten en media niet altijd meekrijgt. Als je terugkijkt op de afgelopen anderhalf jaar, dan laat eigenlijk zowel onze economie als onze samenleving best veel veerkracht zien. En lijken we ook redelijk uit die crisis te komen. Alleen, dat geldt natuurlijk niet voor iedereen. Ik zeg altijd, geen mens is gemiddeld. Dus je kunt zeggen, ja, gemiddeld gaat het goed met ons. Hebben we een hoge kwaliteit van leven. Maar er zijn ook groepen in onze samenleving die de afgelopen anderhalf jaar extra hard geraakt zijn. Vaak mensen die al kwetsbaar waren. Dus dat kan zijn met een slechte gezondheid. Dus dan denk ik aan onze oudste ouderen die aan het begin van de crisis ook echt die eenzaamheid nog harder gevoeld hebben. Hè. Als we even in herinnering terughalen, we konden ook niet meer naar het verpleeghuis. Nee. En aan het einde van de, laten we hopen dat we aan het einde van de crisis zitten, maar in het afgelopen half jaar zien wij in onze onderzoeken bijvoorbeeld, nou, we hebben hier studenten om ons heen, dat jonge mensen heel veel psychische druk ervaren hebben door eenzaamheid, twijfel over hun diploma, hoeveel dat waard is, over stageplekken. En daar zagen we dat eigenlijk de psychische gezondheid van jonge mensen achteruit gegaan is. Dus er zijn echt wel zorgen, maar we tonen ook best veel veerkracht in dit land. Dus er zijn veel bewegingen tegelijkertijd gaande. Maar kan je wel concluderen dat uiteindelijk de ongelijkheid is toegenomen? Nou, wij zeggen de laatste tijd vaak bij ons, bij het SCP, van eigenlijk zijn een aantal structurele ongelijkheden in ons land, die zijn wel onder het vergrootglas gelegd. Dus een voorbeeldje. Er zijn een aantal groepen met een kwetsbare positie op de arbeidsmarkt. Mensen die soms in flex of in tijdelijk werk zitten, niet al te veel perspectief op iets anders hebben. We hebben ook gezien dat die door zo'n diepe crisis ineens hard geraakt kunnen worden. Overigens vinden nu veel mensen ook weer werk, maar dat is een kwetsbare groep en het heeft duidelijk gemaakt dat hun positie op de arbeidsmarkt structureel een aantal zorgpunten met zich meebrengt. Datzelfde geldt voor bijvoorbeeld in het onderwijs. Er is veel druk op het onderwijs geweest, ook op het basis- en voortgezet onderwijs. En je ziet ook daar dat achterstandsleerlingen, leerlingen die al moeilijker mee konden komen, dat die niet altijd even goed thuisonderwijs hadden. Waarbij beide ouders niet altijd in staat waren om hun kinderen dat onderwijs te geven dat ze nodig hadden. Dus die ongelijkheden die we al wel langer zagen,
Ja, die lijken versterkt door de coronacrisis. En dat is natuurlijk echt iets, A, waar onderzoek naar gedaan moet worden. Want ik zeg er ook gelijk bij, wij kunnen nu nog lang niet alle gevolgen van zo'n crisis voorzien. Hè? Want we willen het allemaal graag nu weten. Ja. Maar, en daar hebben we de universiteiten ook voor nodig. We moeten het ook onderzoeken. Maar het zorgt er wel voor dat ook de overheid wel in zijn beleid hier rekening mee moet houden. Ja. Ed, ik kom zo ook bij jou. Hè. En vul ook aan waar jij dingen ook herkent. Want Kim benoemt ook al een aantal belangrijke punten waar ook de studenten mee te maken krijgen. Want als ik het heel goed beschouw wat je zegt, dan gaat het dus niet alleen om het economisch kapitaal, waar we vaak naar kijken, hè, in zo'n crisis, van wie overleeft er economisch gezien. Maar het gaat ook om die andere waarde, het persoonlijk en sociaal kapitaal. Kan je daar nog iets over zeggen? Ja, en eigenlijk heb je het dan over een breder welvaartsperspectief. En ik vind het ook wel mooi om op zo'n plek als hier vandaag daar ook echt de verbinding naar de universiteiten mee te maken, naar het bedrijfsleven, naar de planbureaus, om met elkaar echt stappen te zetten in hoe kunnen we nou het economisch kapitaal, het sociaal kapitaal, maar ook natuur, energie, klimaat, hoe kunnen we ervoor zorgen dat we de goede afwegingen maken en dat we voldoende inzicht ontwikkelen. En als je nou in deze bedrijfstak investeert op een duurzame manier, dan levert dat uiteindelijk ook bijvoorbeeld meer kansen voor mensen op in de samenleving, sociale cohesie, meer participatie. Dat is wat we moeten weten. Dat leert die crisis nu ook. Dus ja. Ik denk inderdaad dat we een bredere welvaartsperspectief echt verder moeten brengen. En daar hebben we de wetenschap hard bij nodig. Daar ga ik graag op in. Ja, zeker. Want nou, wat je eigenlijk ziet is dat zo'n COVID-crisis legt druk op die samenleving. En dan zie je dingen gebeuren. En natuurlijk is Kim erbij om dat als eerste te meten en te duiden. Maar we zien natuurlijk dat als we niet alleen bij COVID blijven, maar we kijken ook naar de energie- en de klimaatvraagstukken. Ja, precies. Dan is het geen rocket science om te veronderstellen dat als we dat verkeerd aanpakken om dat op te lossen, dat diezelfde groepen en diezelfde tweedeling een rol gaat spelen. En zo zie je eigenlijk dat niet alleen de samenleving heeft zijn samenhang, de problematiek waar we voor staan, ook voorbij COVID, is er eentje die eigenlijk alleen maar oplossingen vraagt en kan krijgen van de maatschappij als geheel. En ja, daar past onze strategie als Erasmus ook naadloos in. Ja. Daar willen wij een partner in zijn. Ik wil straks meer horen ook over die strategie, want dat is een belangrijk punt. Maar toch nog even wat meer inzoomend ook op wat jullie bij het Sociaal Cultureel Planbureau. Want als je eigenlijk dus ziet dat die ongelijkheid, het vergrootglas is er opgenomen, dat neemt toe. Dan krijg je eigenlijk ook groepen die tegenover elkaar staan. Je hebt ook een mooie column geschreven in het FD, ook weer afgelopen weekend. Daar komt dat ook weer terug in al je columns trouwens. Kan je daar nog iets meer over vertellen? Ja, nou kijk, het is belangrijk ook hier weer, hè, feiten en beelden. Ja. Dus we hebben eerder het gevoel dat we het allemaal zo oneens zijn met elkaar, omdat dat altijd het geval is. Maar goed, dat even daar gelaten. Het klopt dat mensen met meer kapitaal, zoals wij dat dan noemen, hè, dus inderdaad sociale netwerken, inkomen, vermogen, goede opleiding, gezondheid, dat die over het algemeen positiever naar de toekomst kijken, naar instituties kijken, dus ook de instituties van onze economie, de politiek. Politiek is daar overigens zelf duidelijk ook bij aan zet om het vertrouwen gaan te winnen. Gaan we nog wel voor hebben, hoor. Ja. Maar goed, en dat mensen die minder van al die hulpbronnen hebben en dus een minder goede positie in onze samenleving hebben, dat die ook wat minder vertrouwen in die instituties hebben. En die polarisatie die kan wel toenemen. Dus als het institutioneel vertrouwen afneemt, en we hebben bijvoorbeeld in coronacrisis gezien dat het onder druk komt te staan door twijfels over het COVID-beleid. Maar daar is ook nog bovenop gekomen een formatie. Er is ook nog bovenop gekomen een toeslagenaffaire. Dus de vraag of de overheid rechtvaardige beslissingen neemt. Ja, dan knaagt dat wel aan het vertrouwen. En dan kunnen ook mensen meer tegenover elkaar komen te staan. Ja, want als het vertrouwen in de regering, begrepen uit jullie cijfers, april 2021, 46% geeft de regering voldoende. Oktober was dat een ander verhaal. Nou, het was eigenlijk toen het begon. Het is eigenlijk wel leuk om even te vertellen. Want toen de crisis begon, als er één stakeholder in de samenleving is die daar eigenlijk baat bij heeft gehad, is het de politiek. Want het vertrouwen steeg naar 75% in onze metingen uniek. Nederlanders zijn redelijk nuchter, hebben ook een gezond wantrouwen. Dus dat is tijdelijk. Het heet het zogenaamde, bestuurskundige politicologen noemen dat, het rally around the flag effect. Hè. Bij een diepe crisis gaan we om onze leiders heen staan. Richting de zomer en daarna daalde dat verder. Onder andere door die dingen die ik net noemde. Het functioneren van de overheid, verkiezingen, COVID-beleid. Ja. Ja, en het daalt nu verder, maar daar zeg ik meteen weer bij, het is nu
ongeveer in onze metingen op het niveau van vertrouwen van voor de coronacrisis. Wat ik spannend vind de komende periode is of die toch ja, cocktail van ingewikkelde onderwerpen die aan het vertrouwen knagen, of die de daling verder doen voortzetten. Dat is spannend. Want die heb ik nog niet eerder, zo'n mengeling heb ik nog niet zoveel eerder in die metingen gezien, die we nu bij elkaar hebben zitten. Ja, dus wat dat betreft nog veel onzekerheden. Maar laten we nu echt ook inzoomen op de wetenschap en op die column in het FD dit weekend. Want daar zei je ook, had je wel een belangrijke boodschap richting de wetenschap. Wat is die boodschap? En dan wil ik graag ook de reactie daarop van jou. Ja, nou, de boodschap die ik heb is eigenlijk vooral een oproep naar een zelfbewuste wetenschap. En dat is niet alleen een wetenschap die vooral probeert te duiden en te begrijpen. En in sommige wat scherpere opvattingen zou je het daarbij kunnen laten. Maar nee, dat is ook een wetenschap die naar de toekomst kijkt. Die ontwerpend kan werken. Die vlag neer kan zetten en ook bijdraagt aan toekomstperspectief voor onze samenleving. En daar heb je studenten, docenten, bestuurders voor nodig die die stap naar voren durven te zetten. En dat was mijn oproep. En ik denk dat je daar moet nadenken over meer domeinoverstijgend onderzoek, interdisciplinair, betrek burgers er op andere manieren bij, dus maak die verbinding met de samenleving groter. Nou, dat kan op allerlei manieren, maar een stap naar voren, ik zou bijna zeggen, dat schreef ik, juist in een tijd waarin we het blijkbaar van de politiek niet hoeven niet te verwachten dat die stap hebben naar voren gezet. Maar die stap naar voren is dan niet alleen je er meer tegenaan bemoeien, maar ook in de breedte. Want dan kom ik eigenlijk terug op het begin van ons gesprek. Kijk niet alleen economisch naar zaken, maar pak ook het sociale en het psychologische perspectief mee. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is om de alfa, beta en gamma wetenschappen als gelijkwaardig, complementair of hoe je het ook wilt noemen te zien. En waarom? Kijk, als we nou ja, op het gebied van technologie, artificial intelligence, de meest geweldige uitvindingen doen, of op het werkgebied in de medische sector de meest geweldige uitvindingen doen, dan hebben we ook de sociale wetenschappen, de gedragswetenschappen nodig om te begrijpen wat dat in de praktijk doet. Ja. Met relaties, met de samenleving. En ik denk dus dat die samenwerking tussen disciplines, dat die ons ook nog meer kan helpen om de ingewikkelde vragen zoals sociale ongelijkheid, maar ook de duurzaamheid, klimaat, om die te doorgronden en ook naar de politiek oplossingen aan te reiken. Ja, Ed, dan zijn een paar belangrijke punten die Kim Putters natuurlijk noemt. Wetenschap moet een stap naar voren zetten, zich er meer tegenaan bemoeien en meer in de breedte. Alfa en beta moet op waarde geschat worden gelijk. Ja, absoluut. Nou ja, eigenlijk zou ik zeggen, want Kim relativeert uit hen beelden enzovoort, maar ik denk dat de uitdagingen wel zo groot zijn dat ik wel zou willen zeggen, we zijn eigenlijk aan een soort herinrichting van de hele samenleving toe om al die problemen, dus we hebben nu dan de gezondheidsproblemen, de sociale problematiek, migratie, klimaat, energie, ga maar verder. En dat zijn eigenlijk allemaal in een omvang systeemcrisis. We zijn aan de grenzen van een zekere groei gekomen. En ja, zei ik vorig jaar toen ik hier, net als Annelien, straks werd voorgesteld. Het grootste ontwerpprobleem dat wij in de maatschappij hebben is die niet van industrie 4.0, maar maatschappij 4.0. En dat betekent ook, in onze strategie zeggen we, ja, wij moeten natuurlijk de fundamentele wetenschap blijven bedrijven om te analyseren en te duiden, maar we moeten ook ontwerpen aan oplossingen. Die ontwerpende en ook dat ondernemende zelf actief zijn, niet wachten totdat je van iemand een opdracht krijgt, maar daar zelf een actieve partner in zijn. En wat misschien belangrijk is om aan die andere kant, want dit is natuurlijk allemaal heel strategisch, als je gewoon kijkt naar het onderzoek dat wij bijvoorbeeld met partners in Rotterdam-Zuid doen, dan proberen we die bewoners mee te betrekken in dat onderzoek. Dan zijn we bezig met co-creatie. We halen de jongeren erbij. We halen de mensen uit de kansarme groepen erbij. Om ze te betrekken met wat is hier eigenlijk die oplossing. Dus ook ondernemerschap en dat zoeken met eigenlijk citizen science, als ik dat dan even of zo mag zeggen. Nou, citizen science is dat. Of is dat weer ja, dat is verwant. Maar citizen science is dat we een hele hoop burgers die buiten de universiteit soms ook heel goed onderzoek doen. Nou, daar moet je van profiteren, zou ik zeggen. Maar hier hebben we het meer over co-creatie en het betrekken van de mensen waarover het gaat bij het ontwerpen van die opleiding. Oplossingen, denk ik. En dat is een andere manier om te voorkomen dat er weer een nieuwe kloof ontstaat. Namelijk de mensen die zogenaamd de oplossing hebben en de voorwerpen van die oplossing die er helemaal niet bij betrokken waren. Nou, daar proberen we doorheen te breken. En dat is, denk ik, een heel sterk mechanisme. Maar dan moet je natuurlijk wel, dan heb je het over verbinden, al dat soort zaken. Maar dan hebben we natuurlijk ook de studenten en de docenten en de staf, die hebben er allemaal een rol in. Ja, nee, ja, absoluut. En dat is ook makkelijk, hè? Nou ja, maar dat zie je ook. Dus we zien ook dat onze docenten, die vaak ook onderzoekers zijn,
die geven in die City Labs en in die andere dingen gewoon vorm aan deze vorm van co-creatie. Die zetten onze studenten in voor dat soort onderwerpen. En wij zijn natuurlijk, vorige week hebben wij ons Erasmus Enterprise, eigenlijk een hele grote rol voor onze studenten die dus ondernemende ideeën hebben om deeloplossingen te maken, om die de gelegenheid te geven dat te doen. En ik wil hier ook zeggen, we hebben het niet alleen over ondernemendheid in de strikt economische zin, we bedoelen ook eigenlijk gewoon dat je zelf actief bent en ook de universiteit dus zelf een soort ondernemende houding moet hebben, in de zin dat we niet wachten totdat iemand iets aan ons vraagt, maar dat we zelf de stap naar voren zeggen. Dat is ook een vorm van ondernemendheid. En dan heb je natuurlijk al hier, ik wil je niet verlegen maken, Kim, maar dit is natuurlijk de uitgelezen docent hier. Ja, invloedrijkste Nederlander. Ja, met Kim hebben wij natuurlijk overigens, moet ik niet ten nadele van Kim, wij hebben veel fantastische alumni. Ja. Dus bijvoorbeeld dat Graduate Entrepreneurship Fund is door onze alumni die zich daar heel erg voor in zitten gedaan. Maar Kim is natuurlijk uitgelezen en is in veel opzichten niet alleen een excellent wetenschapper, maar als docent van het jaar natuurlijk een geweldig voorbeeld. En volgens mij ook iemand die zijn studenten heel actief betrekt bij al deze dingen. Dus dat moeten we doen. Een paar punten wil ik nog kraken, heel kort. We lieten het al even vallen. Er is natuurlijk ook wel een grote rol voor de politiek, Kim. Want leuk allemaal dat verbinden hier. En de lach van Ed, die spreekboek delen. Ja, zou ik eigenlijk... Ik begin even bij het beleid. Hè? Want politiek moet keuzes maken, beleid moet het uitvoeren. En een ervaring die ik nu in de afgelopen jaren bij het SCP ook wel heb, is dat er heel veel mooi onderzoek verschijnt, van hier, van planbureaus, maar dat het best lastig blijkt te zijn voor het beleid om dat allemaal te verwerken. Dus het ligt er, maar er is meer voor nodig om er ook daadwerkelijk iets mee te doen. Je zou dat absorptievermogen of lerend vermogen kunnen noemen. En ik denk dat daarvoor dingen, zoals Ed ze net noemt, heel belangrijk zijn. Dus samen met beleid en politiek nadenken over het onderzoek, ze erbij betrekken, want het gaat niet vanzelf. En dat is ook iets wat wij als planbureau ook steeds meer proberen te leren, om dat nog beter te doen. En hoe past het sociaal contract daarin? Nou, kijk, dat is volgens mij belangrijk. Als je het over een sociaal contract hebt, dan zijn dat eigenlijk al die systemen die Ed net benoemt. Ons klimaat, de sociale verhoudingen, het politieke systeem. En de vraag of wij als burgers, hoe wij ons verhouden tot de overheid, tot bedrijven en tot al die domeinen. Wat zijn onze rechten en plichten? En wat zijn ook de verwachtingen die we mogen hebben over en weer van elkaar? Dat is eigenlijk het sociaal contract. Nou, en om dat in zo'n veranderende samenleving nou te blijven begrijpen, en ook om nieuwe manieren van omgaan met elkaar te ontwikkelen, daar is de wetenschap een onmisbare partner bij dat sociaal contract voor onze toekomstige samenleving. Dat is zoals ik hem zou formuleren en zoals jij hem eigenlijk net uitlegt. Ja, en ik zou haast zeggen, dan moet je ook uitkijken, maar natuurlijk vraagt dat die overheid ook ons prioriseert en ons in ons investeert om die partner te kunnen zijn. Maar die overheid mag ook in zijn eigen kwaliteit investeren. Dat wordt ook wel eens vergeten. Ik denk dat zij vaak die rol nu niet in kunnen nemen. En wij helpen hen er graag bij om die rol te herwinnen. Ja. Uiteraard. Ik wil jullie allebei zeer danken. Ik had nog lang met jullie willen doorpraten, maar helaas gezien de tijd kan dat niet. Kim Putter en Ed Brinksma, een warm applaus zou ik zeggen. Ja, ieder jaar staan we stil bij studenten en medewerkers die ons zijn ontvallen. En dat gaat dan om de Erasmus Universiteit natuurlijk. Ed, en als het daarom gaat, het was een veelbewogen jaar, mag ik wel zeggen. Ja, daar hadden we het in bredere zin over. Maar natuurlijk is het zo dat elk jaar, maar ook het afgelopen jaar, weer studenten en medewerkers ons ontvallen. En dat zijn leden van onze gemeenschap. En bij ons is het wel de traditie dat we daar aandacht aan besteden in ons programma. Want hier vieren we in zekere zin ook onze gemeenschap. En ik vind dit altijd een belangrijk onderdeel. Mm-hmm. Wij hebben ook nabestaanden uitgenodigd. Een deel van de nabestaanden die daar prijs op stelden zijn ook hier in de zaal. Dat stel ik ook erg op prijs. Ja. En ik vind het, zoals gezegd, heel belangrijk dat we hier ook even bij stilstaan. Ja, en misschien dat er ook nabestaanden online met ons meekijken. Om dit allemaal op een goede manier te doen, te herdenken, zou ik aan iedereen hier in de zaal willen vragen om te gaan staan. Dus ik kijk nu even naar de zaal, ook hier achter mij. En tijdens het herdenken gaan we kijken naar een speciale choreografie van bewegingskunstenares Gil de Grit en Mathilde Tomassini van het Amenti Theatre Company. En aansluitend, goed om te weten, blijf vooral dan nog even staan, want is er nog een kort moment van stilte.
ik mag iedereen vragen om weer te gaan zitten. Ja, bijzonder momenten. Ik krijg toch altijd kippenvel van dit soort momenten. Ze is officieel nog niet in dienst, maar gelukkig kunnen we vandaag wel al met haar kennis maken aan het begin van dit nieuwe academische jaar. Ze is hoogleraar, senator, toezichthouder en bestuurder en werkt op het snijvlak van gezondheidszorg, technologie, innovatie, ethiek en politiek. En ze is hier de volgende rector magnificus van de Erasmus Universiteit Rotterdam, Annelien Bredenoord. Ja, Annelien, allereerst van harte gefeliciteerd met jouw aanstelling. Je begint in oktober, maar het is eigenlijk toch al stiekem begonnen. Ja, het is al wel een beetje begonnen, ja. Ja. Ja, zeker. En voor heel veel studenten is het natuurlijk ook nieuw. Er is altijd weer zo'n nieuwe lichting die begint, die je ook online mogelijk meekijken, die dat spannend vinden. Is het voor jou ook erg spannend? Ja, het is wel spannend, want het is toch voor mij ook een nieuwe rol, nieuwe functie, nieuwe universiteit. Maar wel heel spannend op een hele leuke manier. Dus ik heb daar heel veel zin in. En ik vind zo af en toe hele spannende dingen doen, dat houdt me ook scherp en wakker. Ja, dan ontwikkel je jezelf. Ja, absoluut. Ook, ja, en daar ja. gaat natuurlijk ook een universiteit om absoluut te blijven ontwikkelen. Ja, en toch ook uit je comfortzone, je grenzen toch elke keer weer verleggen. Ja. En toch uitkijken dat je ook niet lui wordt in je denken. I love it. Ik sta daar ook altijd voor. We praten straks verder, maar ik wil even toch ook naar onze kijkers richten. Want wat we heel leuk zouden vinden, is om aan iedereen die nu meekijkt via de livestream eventjes te vragen om een felicitatie of een boodschap te schrijven aan Annelien. En Annelien, jouw nieuwe collega's zullen daar uiteraard een mooi welkomstgeschenk van maken en dat allemaal gaan bundelen. Maar ik ga straks ook een paar van die boodschappen al aan Annelien voorlezen. Dus doe dat vooral. Maar we hebben niet alleen dat nu zijn we dat aan het vragen. Want we zijn eerder ook de straat opgegaan om te kijken hoe de Rotterdammers Annelien nou inschatten. Ja, ziet er toch oud uit? Nou, dat moet je niet zeggen. Misschien wel, hoe noem je zo iemand? Iemand van de overheid. Het kabinet. Geen flauw idee. Minister. Poster van die politieke dingen, hoe heet dat nou? Fractievoorzitters of zo. Ze ziet er zo uit. Dat is in de politiek. Staatssecretaris. Het ziet er wel uit als een presentatie. Ik een hoogleraar. Maar ik heb geen idee voor wat. Dean of RSM, alright. Is hij niet van de Erasmus Universiteit de voorzitter? Wat denk jij? Iets met economie. Natuurkunde of zo. Huishoudschool? Nee, ik weet het niet. Die bestaan geen eens meer, geloof ik. Kookboeken kopen, maar er niks mee maken. Paardrijden. Wielrennen. Geheime afspraakjes met Joep van het Hek. Biking. We're in the Netherlands, I guess. Ze is een sportieve kop. Lezen misschien. She might be into investing, maybe. Al fietsen. Sowieso fietsen, 100%. Ja, zo zag ze er wel. Ik herken me er al een beetje lichtelijk. Ze staat er vol zelfvertrouwen bij, dus komt vast goed. En verloor de hoop aan de horizon voor jullie als student. Ja, ik gloort hoop. En ik zag iedereen hier in de zaal lachen toen het ging over dat koken. Die kookboeken, maar dan niet gaan koken. Volgens mij doen jullie dat allemaal, denk ik, op die manier. Denk ik dan. Maar klopt het een beetje? Nou, tegenwoordig koop ik ze niet eens meer. Want ik weet toch dat ik er niet uit ga koken. Dus dat, maar ik krijg af en toe een kookboek. Maar ik moet eerlijk zeggen dat door de week, de snelle maaltijden, die maak ik. En het weekend, als er wat uitgebreider gekookt moet worden, doet mijn vrouw altijd. Dat is een beetje de verdeling. Oké, dus dat weten we alvast. En je zegt al, mijn vrouw, je hoeft dus niet te daten nog met Joep van het Hek. Ik weet niet waar mensen... Nee, daar zou ik ook niet mee gaan daten dan, denk ik. We zien hier ook in beeld, zien we jouw gezin voorbij komen. Oké, dus dat weten we. Nou wil ik toch even een paar feitjes doornemen. Je bent opgegroeid in Groenekans, een dorpje onder de rook van Utrecht. Je hebt gestudeerd in Leiden en gepromoveerd in Utrecht. In Maastricht ben ik gepromoveerd. Oké. En daarna ben ik naar Utrecht gegaan. Oké, maar ik hoor geen Rotterdam. Nee, dat klopt. Nee. Wat heb je met Rotterdam? Nou, ik moet zeggen dat ik al best wel een aantal jaren samenwerk met mensen van de Erasmus Universiteit, ook met het Erasmus MC. Dus ik kwam hier al regelmatig, ook natuurlijk voor oraties en verdedigingen. Dus de universiteit was heel erg in het vizier, de stad nog minder. En ik moet ook zeggen, ik heb altijd vooral in kleinere steden eigenlijk gewoond, maar
ja, de laatste jaren ging ik hier ook wel eens met vrienden. Of ging je, er is natuurlijk heel veel kunst- en cultuuraanbod. Dus eigenlijk de laatste paar jaar, misschien was het daarvoor te groot. En inmiddels vind ik het super aantrekkelijk. Wij gaan hier ook wonen. We gaan in het najaar ook verhuizen. Dus ik spannend. Mijn kind wordt een Rotterdammer. We gaan wonen op Katendrecht. Katendrecht, ja. En dus ook voor het kind een nieuwe school. Alles wordt anders. Er gaat veel veranderen. Maar ik denk ook dat om deze rol goed te vervullen, ik vind het ook fijn om echt ook in de stad waar ik werk, om daar ook te wonen. Ja. En ook gewoon lekker op mijn fiets. Fietsen, dat klopte wel wat er gezegd werd. Op mijn fiets gewoon overal naartoe te kunnen gaan. Dus zo gaan ze in ieder geval zien op de fiets. Ja, zeker. Ja. Ik denk dat het ook wel mooi is. Want gedurende het programma vandaag gaat het veel over ondernemerschap. Maar ook over verbinden. Ja. En dus al die werelden bij elkaar brengen. Hè. Je hebt net ook meegeluisterd met het gesprek met Kim Putters en Ed Brinksbaan. Dat ook de wetenschap een stap naar voren moet doen. Nou weet ik dat jij ook heel veel verschillende werelden met elkaar hebt moeten verbinden. Ook op moeilijke punten. Hè. Als politicus, als wetenschapper. Je bent een keer bij mij ook bij BNR geweest. Ja. Wat zijn nou de belangrijke dingen die jij hebt geleerd als het gaat om werelden bij elkaar brengen? Nou, ik vind, om eerst inhoudelijk te reageren, wat net ook door Ed en Kim heel mooi gezegd is. Ik denk dat om de grote problemen van deze tijd, hè, dat noemen we in de sociologie de wicked problems, om die op te lossen, moet je werelden verbinden. En dus niet traditioneel denken van daar heb je de overheid, het bedrijfsleven en de universiteit. Je moet samenwerken om die problemen op te kunnen lossen. Of in ieder geval mee te kunnen denken over strategieën. En dat heb ik zelf, hè, mijn vakgebied behelst de ethiek van nieuwe technologie. Dat is altijd controversieel. Daar wordt ook altijd emotioneel op gereageerd. Heb je heel veel diepe kennis eigenlijk nodig om daar stappen te kunnen zetten. Dus eigenlijk vanuit mijn vakgebied ging dat al vanzelf. Dat je en met patiënten werkt en met filosofen, met artsen, met mensen in het lab. Dan word je door journalisten bevraagd omdat mensen in de maatschappij er ook wat van vinden. Dus ik ben daar ook. Ja, ik heb dat ook geoefend op een bepaalde manier. Begeef je in die werelden, hoor ik je zeggen. Ja. En heb ook, wat je bij BNR's hebt bij mij, heb respect voor elkaar, gun elkaar iets. En durf ook kwetsbaar te zijn dat je met iemand praat. En dat je ook gewoon denkt, ik ben ook gepromoveerd of zelfs hoogleraar. Maar ik snap eigenlijk helemaal niet wat je zegt. En dat je dat ook durft aan te geven van je gebruikt bepaald jargon, wat ik niet ken. En op een gegeven moment wordt dat een soort tweede natuur, waardoor het voor andere mensen ook makkelijker wordt om wat kwetsbaarder je op te stellen. Ja. We gaan nog even naar een paar reacties die we eerder hebben opgevraagd. Van studenten van de UR hebben gevraagd of zij iets van jou willen weten. En daar kwamen hele leuke reacties op. En één van de dingen die via Instagram voorbij kwam: hoe heb je het afgelopen coronajaar beleefd? Nou, eigenlijk als heel dubbel. Want het gekke was dat het voor mij professioneel, vanuit de ethiek kijken naar coronadilemma's, dat was eigenlijk heel interessant. En daar heb ik denk ik ook wel mee kunnen denken met bepaalde beleidsdilemma's. In het ziekenhuis waar ik nu nog werk, mee kunnen denken over van alles. En ook over triage. Mm-hmm. Dus het selecteren van patiënten voor een ziekenhuisbed of de IC. Dus je bent bij veel plekken geweest. Ja, wat heb je er als learning uitgehaald? Dat je met elkaar interdisciplinair eigenlijk over dit soort thema's moet nadenken. Maar ik vond het persoonlijk, vond ik alles vanuit huis doen of heel veel vanuit huis doen. En ook, ik heb ook veel college gegeven vanuit huis. Ja, dan lekt de energie op een gegeven moment wel weg. Dat vond ik echt heel, heel lastig. Ja, dus dat begrip heb je ook als dat natuurlijk bij studenten is. Ja, dat snap ik heel goed. Ja. Ik zie nog een mooie vraag. Wat is jouw boodschap aan de jonge vrouwelijke studenten van de UR? En tegelijkertijd vind ik dat als vrouw ook altijd weer een moeilijke vraag. Want doet het er nou nog toe? Weet je wel dat je een vrouwelijke. Maar toch, het is een vraag die leeft. Nou, ik denk dat het er wel toe doet. Dus ik zou daar willen zeggen, denk groot. En als je in een positie komt dat je zelf denkt, ik sta stil. En ik ontwikkel me eigenlijk niet meer. Dan is het de tijd om door te gaan. Nog één vraag, dat heeft dan met je leeftijd te maken. 42 jaar en nu al rector, dat is toch een beetje het hoogst wat je kunt halen. Ik weet niet of jij dat ook zo ziet, maar wat wil je hierna gaan doen? Nou, ik wil dus vooral eigenlijk heel graag nu heel lang rector zijn. Dus daar ga ik gewoon nu mee beginnen. En dan zien we daarna wel weer wat dan komt. Lange termijn carrièreplanning heb ik nooit gedaan. Nooit gedaan. Nee. Goed. Ik wil je in ieder geval heel erg nogmaals feliciteren met die functie. En felicitaties die gaan nog ingestuurd worden. Dus ik denk dat we die nu of later nog eventjes gaan doen. Ik zie ze even op het scherm. Je ziet het hier. Toi, toi, toi. Amir. En wij kijken naar uit om samen te werken. Nou, volgens mij zit iedereen te springen omdat jij gaat. Ja, ik voel me heel welkom. Dus dat
Hartstikke leuk. Goed. Ja. Dankjewel. Annelien Bredenoord. Yes, hij is een artiest die meer is dan iemand die alleen maar leuke liedjes speelt. Deze zanger wil ons een verhaal vertellen en ons daarmee raken. Nou, en dat lukt hem ook, want hij vertegenwoordigde ons land op het Eurovisie Songfestival hier in Rotterdam. We zijn zeer vereerd dat hij is. Mag ik een groot applaus voor Jean-Guy McCroy. Some stains on my soul. I was a troubled boy, carelessly on the wrong road. The one day I woke up, couldn't play no more. But then I heard the river calling me, saying, step into the water, child. Surrender, don't you try to hide your lies. No more. Tomorrow when the night is dark, the dawn brings out a brand new light. You will be born again. Oh, yeah. The devil was breathing in my neck. He kept on playing in my head. But I'd seen the light and he stood no chance. I found myself some sweet salvation when I heard the river calling me, saying, step into the water, child. Surrender, don't you try to hide your lies. No more. Tomorrow, when the night has died and the dawn brings out a brand new light, you will be born again. Prachtig om dit nummer net te horen. Ik kijk ook af en toe een beetje naar de zaal, want er zitten hier natuurlijk ook mensen in de zaal. Genieten jullie een beetje van wat er allemaal voorbij komt?
Ja, prachtig hè, die muziek en al die verhalen. En we gaan door met prachtige dingen die we gaan presenteren. Want nu dan een traditie tijdens de opening van het academisch jaar. Elk jaar worden er diverse prijzen uitgereikt. We beginnen zo met het uitreiken van de onderwijsprijs. Maar voordat we naar de onderwijsprijs van dit jaar gaan, gaan we eerst nog eventjes terugkijken naar 2020. Want toen werd deze prijs toegekend aan alle docenten van de Erasmus Universiteit. Natuurlijk vanwege hun bijzondere inzet en flexibiliteit in een zwaar coronajaar. En als blijk van dank aan al die docenten is er een bijzonder kunstwerk gerealiseerd op de trappen langs de vijver, midden op de campus. En het is gemaakt door Hester Oerlemans. Tijdens het cortège is er ook al het een en ander over verteld, maar we willen het graag nog een keertje onder de aandacht brengen. En eigenlijk is dat kunstwerk natuurlijk voor iedereen, want we kunnen het allemaal bewonderen. En misschien nog wel een beetje extra voor de winnaar van dit jaar, om die ook een beetje in het zonnetje te zetten. Laten we dus snel overgaan naar de Onderwijsprijs 2021. De beste docenten zijn een inspiratiebron voor studenten. Ze zijn gepassioneerd, vernieuwend en toegewijd. Ze hebben de Erasmian Values hoog in het vaandel staan en zetten zich maximaal in om hun studenten te ontwikkelen tot game changers. De onderwijsprijs wordt mogelijk gemaakt door het Erasmus Trustfonds en wordt dus jaarlijks uitgereikt aan de beste docent van dit moment. Spannend, uitdagend en baanbrekend. Dat is de onderwijsaanpak van deze winnaar. Een docent is volgens haar een disruptor. Iemand die studenten het gereedschap aanreikt om zelfs in de moeilijkste situaties open te staan voor ideeën en daarin hun eigen weg te vinden. Haar studenten prijzen de bijzondere manier waarop ze lesgeeft, haar uitstekende vakkennis en persoonlijke benadering en zien in haar een echt rolmodel. Met enorme trots presenteren wij de winnaar van de Onderwijsprijs 2021, Ana Uribe Sandoval. Future-proof education should create spaces for critical thinkers to thrive and impact their communities. Ja, en ze is hier, Ana Uribe Sandoval. Ze loopt naar het podium. En als het gaat om het uitreiken van de prijs, dan staat de rector magnificus van de UR, Frank van der Duin Schouten, hier naast mij om de prijs uit te reiken. Ja, en dan gaan we even een mooie foto van maken. Applaudisseer nog even, dan staat het er nog mooier op. Fantastisch. En ook namens mij uiteraard gefeliciteerd. En ja, de rector blijft nog eventjes bij me staan. Want we gaan verder naar de tweede prijs. Dat is de onderzoeksprijs. Wetenschappelijke kennis helpt ons om de wereld beter te begrijpen, om problemen te analyseren en tot oplossingen te kunnen komen. En dus om de wereld van morgen beetje bij beetje mooier te maken. De winnaar van de onderzoeksprijs 2021 doet dat. Ze heeft een grote wetenschappelijke en maatschappelijke relevantie. Haar onderzoek geeft een nieuwe verklaring voor de continuïteit en de kracht van nationale geschiedverhalen in schoolboeken. Daarnaast geeft ze achtergrondinformatie bij de polariserende discussies over geschiedenisonderwijs door inzicht te geven in patronen en ontwikkelingen door de tijd heen. Haar onderzoek heeft impact op de manier waarop docenten en leerlingen opgeleid worden. Ze is veelvuldig terug te vinden in populaire media en levert zo haar bijdrage aan het maatschappelijk debat. Daarom is Tina van der Vlies de terechte winnaar van de Onderzoeksprijs 2021. Maatschappelijke uitdagingen verdienen een langetermijnperspectief. Met geschiedenis kunnen we kortzichtigheid voorkomen. Ja, en ze is hier uiteraard Tina van der Vlies. Kom bij ons op het podium, want de rector magnificus staat klaar om ook een mooie onderscheiding ook aan jou uit te reiken. Ja, en ook hier wordt weer een mooie foto van gemaakt. En
En ook van harte gefeliciteerd namens mij. En ook dank aan de rector Magnificus voor het uitreiken van de prijs. Ja, we hebben zoveel prijzen. We gaan door. Want er zijn mensen die al vanaf jonge leeftijd een enorme ambitie en drive hebben. Kortom, een inspiratiebron voor ons allemaal. En ieder jaar reiken ze daarom hier de Lambers Student Excellence Award uit aan precies zo'n student. Deze prijs wordt mogelijk gemaakt door het ARK-fonds van het Erasmus Trust Fonds. En dit jaar heeft de jury maar liefst 2 winnaars aangewezen. De eerste winnaar is afgestudeerd in Philosophy and Economics. Ze wordt geroemd om haar uitmuntende onderzoekskwaliteiten, scherpte van argumenteren en haar indringende vragen. Nog voor haar afstuderen kreeg ze aanbiedingen van gerenommeerde Britse en Amerikaanse universiteiten om daar een promotieonderzoek te doen. I aim to use philosophy to help us understand how science works. De tweede winnaar combineert academische excellentie met menselijke en praktische vaardigheden. In 3 jaar tijd heeft ze 3 masters afgerond. Tijdens haar promotieonderzoek maakte ze grote indruk door maar liefst 15 peer-reviewed artikelen in belangrijke journals te publiceren. Daarnaast is ze een betrokken en empathisch arts en geliefd bij collega's en patiënten. Kortom, een Erasmus-arts in optima forma. Ik sta voor een arts die de mens achter de patiënt ziet en een open vizier houdt. Excellent is het woord dat past bij deze winnaars van de Lambers Student Excellence Award. Ina Jentgen en Charlie Zeewald. Ja. En ook zij zijn hier uiteraard, Ina en Charlie. Ze komen van die kant het podium opgelopen. En voordat we naar de uitreiking overgaan, wil ik toch nog even ook hier aan de zaal een extra dik applaus vragen. Want Ina heeft zojuist te horen gekregen dat ze cum laude is geslaagd. Klopt toch? Ja. Ja, daar is mij nog te zeggen dat Huub Zwart is decaan van de Erasmus School of Philosophy. Die gaat de prijs uitreiken aan Ina, zeg ik dat goed? Ja, en Charlie die krijgt de prijs uit handen van Stefan Slijer, decaan van het Erasmus MC. Mag overgaan tot de uitreiking. En ook hier wordt weer een mooie foto van gemaakt. En jullie mogen lekker plaatsnemen in de zaal. Ja, ik merk toch echt... Ik keek alle video's ook gisteren en ik weet niet hoe jullie het hier beleven. Maar ik krijg gewoon kippenvel dat al die studenten hiermee bezig zijn. Dat is gewoon niet normaal. En ik had gewoon tranen in mijn ogen. En ik ben niet zo'n emo-persoon, dus dat zegt wat. Ik vind het gewoon hartstikke mooi dat dat allemaal hier gebeurt. Dus ik zou zeggen, nog 1 keer een warm applaus. Wauw, wat mooi voor iedereen gedaan hier. Te gek. Impact voor mij betekent het mogelijk maken voor iedereen om te innoveren en ondernemen. Mijn naam is Nienke Roef en samen met 7 andere studenten en alumni van de universiteiten van Rotterdam en Delft heb ik in het afgelopen jaar Graduate Entrepreneur opgezet. Wij delen het geloof met de universiteiten dat impact hand in hand gaat met ondernemerschap en innovatie. Onze missie is dan ook om jonge, gedreven ondernemers te helpen hun ideeën te realiseren en zo bedrijven te bouwen die de potentie hebben om deze wereld een stukje mooier te maken. Het zou geweldig zijn als iedere student die hier rondloopt met een idee en de wil om impact te maken, toegang heeft tot alle mogelijkheden en zo zijn of haar bedrijf zou kunnen uitbouwen tot een groot succes. Ik weet dat wij hier met Graduate Entrepreneur een cruciale rol in kunnen spelen. Ja, wauw. Weer zo'n student waar je gewoon alleen maar als universiteit van Erasmus natuurlijk enorm trots op kan zijn. En ieder jaar studeren duizenden studenten af aan de Erasmus Universiteit. Deze alumni, intussen bijna 150.000 in totaal, trekken de wereld in om wat ze hier hebben geleerd in de praktijk te brengen. En een van die alumni is Machteld Groothuis. Zij ronde haar studie economie af in 1995 en begon toen aan een veelbelovende carrière die intussen, mogen we wel zeggen, spectaculair is.
Ik ben ooit economie gaan studeren omdat ik dacht, bij bedrijven zit de grootste macht in deze samenleving. Dus als je iets wil veranderen, dan moet je daar zijn en beginnen. De drive om dingen te veranderen en impact te hebben zit er al vroeg in bij de jonge Machteld. Ze groeit op in een maatschappelijk betrokken gezin. Haar ouders demonstreren bijvoorbeeld tegen de atoombom en hebben bewust een tijd lang geen auto. Na haar studie kiest Machteld eerst voor de consultancy en private equity. Om later tot een ander inzicht te komen. Ik ben deze kant op gegaan omdat als je bijvoorbeeld alleen maar hele mooie rendementen zou maken, dat is voor mij te beperkt. Want dan heb je voor je pensioengerechtigden of voor andere investeerders heb je heel veel geld verdiend. Wat je vervolgens moet gaan uitgeven in een wereld waar je niet wil leven. Dus dan heb je, ben je volledig je doel voorbijgeschoten wat mij betreft. In 2014 start Machteld Groothuis met Willemijn Verloop, oprichter van War Child, een nieuw bedrijf. Ze vernoemen hun bedrijf naar de beroemde oversteek van de rivier de Rubicon. Die staat symbool voor het stellen van een scherp doel waaraan je je verbindt, waar je niet op terug kunt komen, maar dat je vervolgens wel behaalt. Daarom heet hun bedrijf Rubio Impact Ventures. We investeren in bedrijven die echt oplossingen hebben voor grote specifieke wereldproblemen. En die combinatie van investeren in bedrijven waar je ook mooie rendementen mee kan maken, maar tegelijkertijd wel daadwerkelijk impact maken en de wereld verbeteren. Dat vind ik een fantastische combinatie. Bij Rubio investeren we relatief breed. Dus je kunt denken zowel aan dingen in de omgeving, zoals minder CO2, materiaalhergebruik. Maar ook gericht op mensen. Zorgen dat mensen eerlijke banen krijgen, eerlijke prijzen krijgen voor de producten die ze leveren en diensten. En gericht op gezondheid. Zorgen dat mensen gezond oud kunnen worden op een betaalbare manier. En dan ook nog een mooi leven kunnen leiden. Een van die bedrijven waarin Machteld investeert is Incision. Opgericht door een arts met een missie. Om de zorg veiliger te maken met kraakheldere educatieve video's over medische procedures in operatiekamers. Incision zorgt ervoor dat er veel minder complicaties hoeven te zijn bij operaties. Doordat de chirurgen en hun team zich beter kunnen voorbereiden en daarmee minder fouten maken. Dat is natuurlijk in een land als Nederland heel belangrijk, omdat dat ook het kan kosten besparen. Ook hier wil je geen complicaties bij operaties, maar ze breiden zich ook uit naar bijvoorbeeld Egypte en nog armere landen. Waar de standaard van de gezondheidszorg nog veel lager is en daar is de impact nog veel groter als je mensen op een goede manier kunt opleiden en voorbereiden op operatieprocedures. Investering van Rubio betekent dat we een venture capital aan boord hebben gekregen. Die helpt financieren samen met een andere visie voor de volgende fase. Dus we kunnen versnelling doorvoeren. Voor ons is het belangrijk dat het meedenken op grote strategische keuzes. Welke kant ga je op met elkaar? Ze zijn een enorm goede sparringspartner. In de uitvoering van de operatie houden ze ons scherp, denken ze met ons mee, voorkomen ze valkuilen. Het is een hele fijne partner om aan boord te hebben om te kunnen versnellen. We hebben gewoon heel veel problemen in deze wereld. Heel veel dingen gaan beter, maar we creëren ook steeds nieuwe problemen. En ik geloof erin dat we die kunnen oplossen, maar niet zonder het bedrijfsleven. Dus we hebben schaalbare, innovatieve, bedrijfsmatige oplossingen nodig om de wereldproblemen aan te pakken. En ze is hier, alumnus Machteld Groothuis. Ja, Machteld, jouw verhaal draait eigenlijk om ondernemerschap. En daar ga ik het zo meteen met je over hebben. Maar ik wil eerst nog heel eventjes naar onze kijkers schakelen. En af en toe probeer ik ook naar jullie te kijken hier in de zaal. Dus ik ben jullie niet vergeten. Maar ik moet ook af en toe toch ook naar de camera kijken. Want wat we heel graag zouden willen weten van de kijkers. Of ondernemen, want ondernemen hebben ze hier bij de Erasmus hoog in het vaandel staan. Het is een van de Erasmian values. En daarom zijn we zo ontzettend benieuwd naar jullie manier van ondernemen. Dus richting de studenten met name, die via de livestream meekijken, zou ik willen vragen, ben je van plan om te gaan ondernemen?
dat, laat het even weten. We hebben natuurlijk een poll en dan komen we daar zo meteen op terug. En misschien onderneem je ook al. Maar in ieder geval, ben je van plan om te gaan ondernemen? Dat horen we graag van jou. Intussen praten wij door, want we zagen al in de video een paar hele mooie inzichten over jouw verhaal. En dat begint toch al heel vroeg in jouw gezin, waar je ouders demonstreerden, maar ook niet met de auto reden. Hoe gingen de discussies aan tafel als het ging over een betere wereld? Ik weet niet, we hadden het er ook wel over, maar ik denk dat het meer is dat mijn ouders hebben laten zien dat we naar die demonstraties tegen de kernwapens gingen. Mijn moeder schreef heel fanatiek brieven voor Amnesty, voor mensen die onterecht gevangen zaten. Nou, we aten heel bewust allemaal dingen die nu hip zijn. Aardperen en quinoa en zo. Dat kreeg ik allemaal al toen ik 10 was. Ja. Dus het is denk ik meer het voorbeeld wat ik wat je gewoon een beetje meekrijgt. Echt zo heel tussen alle bedrijven door was het gewoon normaal voor jou om het te doen. En toch, in de video was er een hele mooie zin die voorbij kwam, die mij ook raakte. Je zei van, ik wil ook niet in een wereld leven waar ik dan heel veel heb verdiend, maar in een wereld waar ik het eigenlijk niet aan wil uitgeven. Ja, nee, dat klopt. En dat is ook, we zijn natuurlijk vaak met z'n allen heel erg gericht op zoveel mogelijk geld verdienen. Ja. Maar voor mij is dat totaal zinloos als je vervolgens dat geld moet uitgeven in een wereld waar heel veel ongelijkheid is. Waar er niks meer over is van de natuur, waar het moeilijk is om gezond te leven. Ik denk dat we in Nederland heel blij mogen zijn dat we relatief weinig ongelijkheid hebben als we het wereldwijd bekijken. Mm-hmm. Maar ik hoop echt dat we dat vast kunnen houden en dat die ongelijkheid niet groter wordt. Ja, want Kim Putters vertelde eigenlijk wel wat zij zien in de onderzoeken. Het gaat nog best wel goed, maar de ongelijkheid vergroot wel. Er komt een vergrootglas op terecht. Ja, ja. Ja, dus ik denk dat het echt heel belangrijk is om ook oplossingen te verzinnen waar iedereen kan mee profiteren. En dat is natuurlijk bij dingen die het milieu aangaan sowieso het geval. Dat is altijd voor iedereen. Maar ook in de gezondheidszorg en in werkgelegenheid. Ja, kijken wij echt naar. En dat is ook wel wat mij drijft. Manieren om iedereen erbij te betrekken. Ja, en daar zagen we natuurlijk al wat mooie dingen terugkomen in de video die we net lieten zien. Hè. Als het gaat om de operaties beter te laten verlopen. Nou, dan zie je één kant kosten besparen. Maar het is ook goed voor die patiënt. Zijn er meer voorbeelden waarvan je echt merkt, hier maken we echt bijzondere impact op de wereld? Ik wil een ander bedrijf noemen waar we in hebben geïnvesteerd. Dat heet Olio. Dat is een app. Ik zou iedereen aanraden om te downloaden. Dat is heel leuk. Olio, ja. En daarmee kunnen mensen, ze hebben inmiddels 3 miljoen leden. En daarmee kunnen mensen iets wat ze thuis over hebben, eten. Of iets, ook bedrijven in de buurt die dingen over hebben, kunnen dat delen onderling. En dat heeft eigenlijk op twee manieren impact. Aan de ene kant voorkom je heel veel voedselverspilling. Mm-hmm. En leer je mensen ook weer wat bewuster daarmee omgaan. En aan de andere kant brengt het mensen in contact met elkaar in de buurt. Dat soort dubbele impact vind ik ontzettend mooi als bedrijven dat kunnen maken. Ja, dus daar let je ook heel erg op als het gaat om jouw manier van ondernemen. Is het toch ergens moeilijk om geld te verdienen en doing good? Want dat hoor je dan ook vaak, dat mensen dat toch wel een beetje een spagaat vinden. Ja, nee, ik vind dat nu helemaal niet moeilijk. Het ligt eigenlijk nu meer dan ooit in elkaars verlengde. Mm-hmm. Om zoveel verschillende redenen. Je ziet dat er steeds meer wetgeving komt. Die bedrijven met een duurzame missie eigenlijk heel erg helpt. Nou, je ziet nu bijvoorbeeld dat de CO2-beprijzing enorm aan het stijgen is. Nou, dat zijn hele positieve ontwikkelingen, maar er is ook allerlei wetgeving in andere sectoren. Consumentenvoorkeuren veranderen. Dus bijvoorbeeld een bedrijf als Wakuli, waar we in geïnvesteerd hebben, die halen koffie rechtstreeks van boeren. En dat krijg je dan als abonnement in je brievenbus. En daardoor slaan ze heel veel stappen in de waardeketen over. Kunnen ze die boeren een veel betere prijs betalen. En krijgt de consument ook versere, betere koffie voor dezelfde prijs. Nou, het feit dat heel veel mensen dat willen kopen, ja, dat is gewoon een consumentenvoorkeur. Mensen willen graag ook de connectie voelen met waar het product vandaan komt. Dus dat zit heel erg in die business. Dus het kan gewoon. Het kan gewoon. Het kan gewoon. Kan het gewoon. Kostenvoordelen. Ja. Er zijn ontzettend veel manieren waarin impact en business echt in elkaars verlengde liggen. Ja. Ik wil kijken of we al tussenstand hebben met de poll die binnen is gekomen. De resultaten van de ondernemende studenten. En dan zegt 54% ja en 46% nee. Heb je een onderneming of ben je van plan om er eentje te starten? Nou, we weten niet precies dan die verhouding. Maar je zegt prachtig. Waarom zeg je prachtig? Ja, fantastisch. Ja, nou, dit was toen ik hier studeerde echt nog niet zo. Überhaupt in Nederland. Je ziet natuurlijk dat ondernemerschap en het hele ecosysteem daaromheen zich pas nu
veel meer profileert en dat het veel normaler wordt. En ik vind dat heel mooi. Ik denk dat we echt veel meer ondernemende oplossingen nodig hebben. En een vervolgvraag die leuk is zou misschien zijn: wil je ook iets verbeteren in de wereld met je onderneming? En dat zou ik durf echt die vraag zijn. Ja, ja, en ik durf echt wel te zeggen dat minimaal de helft, zo niet meer van die 54% wil dat. Dat merk je ook onder jonge ondernemers. Dat die zijn ook allemaal gedreven om iets echt toe te voegen, behalve alleen maar een winstgevend bedrijf neer te zetten. Ja, dus jij wordt hier blij van, want die studenten zijn ook gewoon belangrijk. Hè? Want dat is ook weer die verbinding waar we eerder over hebben gesproken. Je moet die werelden gewoon bij elkaar brengen. Maar heb je toch nog wat learnings die je dan kan delen met de mensen die al ondernemen of willen ondernemen, of misschien nu wakker geschud worden door jou? Wat is er moeilijk aan ondernemen? Wat heb je geleerd? Ik denk de belangrijkste les is ondernemen is 80% doen. Dus het idee of het plan, dat is 10 of 20%. En daarna moet je het gewoon gaan doen. En waarschijnlijk gaat het dan de eerste keer mis en moet je het nog 6 keer aanpassen. Maar goede ideeën ontstaan altijd op verschillende plekken. En de mensen die succesvol zijn, dat zijn eigenlijk degenen die het ook gaan uitvoeren. Ik wil je heel erg danken voor jouw inzichten. Mag dat grote huis. En heel veel succes natuurlijk met de onderneming. Dankjewel, Diana. Ja, we gaan verder met de prijsuitreikingen. En we beginnen met de Sustainability Award. Met de strategie 2024 heeft de Erasmus Universiteit een belofte gedaan om een positieve impact te hebben op de maatschappij. Het doel is om een eco-positive universiteit te zijn. Oftewel een universiteit die een positieve impact heeft op onze planeet. Om initiatieven die daartoe zullen leiden te ondersteunen, is dit jaar de Sustainability Award in het leven geroepen. De Taskforce Sustainable Erasmus MC is al langer de motor achter de grote veranderingen binnen het ziekenhuis en de medische faculteit. Onder hun regie wordt het onderwijs groener gemaakt, is er op allerlei manieren geïnvesteerd in het verbeteren van de gezondheid van werknemers en studenten en wordt stevig ingezet op het verkleinen van onze CO2-footprint. Een van de meest in het oog springende projecten is het Green Intensive Care project. Voor dat project is onderzocht hoe de negatieve impact op het milieu van de IC kan worden teruggedrongen. Dit is bijvoorbeeld wat er op één dag aan medische spullen voor één patiënt op de intensive care wordt gebruikt en dat niet gescheiden wordt weggegooid. En dat kan dus anders. De terechte winnaar van de allereerste Sustainability Award van Erasmus Universiteit Rotterdam is het Green Intensive Care project onder leiding van Nicole Hunveld. De CO2-footprint in de zorg is groot. Te groot. Het is tijd voor een verandering. Met elkaar moeten we gaan zorgen dat we circulair kunnen gaan werken. Op de IC hebben we daar nu een start mee gemaakt. Wie volgt? Ja, ze is hier. Geef haar een groot applaus. Nicole Hunveld. Welkom Nicole. En de prijs zal uitgereikt worden door Ellen van Schoten. Zij is lid van het college van bestuur en heeft duurzaamheid in haar portefeuille. Die houden eer om de prijs uit te reiken. En ook hier wordt natuurlijk weer even een mooie foto gemaakt, zodat het echt voor altijd vereeuwigd is. Dank allebei. Ja, en we gaan door, want we zijn er nog niet. Studenten leveren een grote en belangrijke bijdrage aan Rotterdam. Immers, een flink aantal studenten schrijft een scriptie over de belangrijke maatschappelijke vraagstukken in de stad. En om die actieve bijdrage aan de stad te stimuleren, hebben de gemeente Rotterdam en de Erasmus Universiteit de Rotterdam Scriptieprijs in het leven geroepen. In 2050 wil Rotterdam volledig klimaatneutraal zijn. Om dat te bereiken moet het vervoer in de stad drastisch veranderen. Rotterdam wil elektrisch vervoer graag stimuleren, maar hoe? Willen de inwoners de overstap naar elektrisch rijden wel maken? Welke drempels zijn er? En vooral, welke oplossingen zijn er mogelijk? Op deze vragen geeft de winnende scriptie het antwoord. En dat antwoord brengt ons dichter bij de oplossing. Een duurzame, inclusieve toekomst. Namens de gemeente Rotterdam en de Erasmus Universiteit reiken we daarom met trots de Rotterdam Scriptieprijs 2021 uit aan Jamila Robinson. Met mijn scriptie wil ik bijdragen aan de verduurzaming van de mobiliteit in een stad als Rotterdam.
Ja, en Jamila is hier en ze komt naar het podium. Ook weer zo'n waanzinnig verhaal natuurlijk. En naast mij, we zijn zeer vereerd dat ook de wethouder er is. Wethouder Saïd Kashmi, onderwijs, cultuur en toerisme van de gemeente Rotterdam uiteraard. Aan u de eer om het uit te reiken. En ook deze staat weer mooi op de plaats. Jamila, geniet ervan, want het is een mooie onderscheiding uiteraard. We zijn aangekomen bij de laatste prijs van vandaag. De Student Societal Impact Award. Studenten die initiatief nemen, daadkracht en leiderschap tonen. Die zich inzetten voor een bijzonder project dat aantoonbaar bijdraagt aan een betere maatschappij. Deze studenten verdienen deze award. En dit jaar waren er veel kanshebbers. Allemaal studenten van de Erasmus Universiteit die het verschil maken. Dit studenteninitiatief levert een fraaie bijdrage aan Strategie 2024 van de Erasmus Universiteit. Het staat symbool voor de enthousiaste manier waarop studenten hun maatschappelijke verantwoordelijkheid willen pakken. Met wetenschappers in alle vakgebieden en met partners in de stad. Het is typerend voor de manier waarop wij als gemeenschap impact willen hebben. Samen. Want zo komen we tot innovatieve oplossingen voor de grote maatschappelijke problemen die voor ons liggen. De winnaars van de Student Societal Impact Award 2021 zijn Erasmus Verbindt. Bij Erasmus Verbindt koppelen studenten en wetenschappers aan organisaties die zich inzetten voor Rotterdam. Met als doel om samen te werken aan complexe vraagstukken. Gebieden als sociale ongelijkheid, duurzaamheid en gezondheid. Zo werken we samen aan het welzijn van de stad Rotterdam. Ja, en namens Erasmus Verbindt zijn hier Max Wagenaar en Emma Peters. Ze komen hier vanuit... Jullie waren er gewoon al supersnel gedaan. Ja, en natuurlijk ook hebben we hier weer iemand die de award uitreikt. Dat is namelijk Michiel Muller. Hij is bestuursvoorzitter van het Erasmus Trust Fonds. En maak weer eventjes een mooi gebaar met dat applaus voor die mooie foto. En dat is toch mooi om al die gezichten zo te zien glunderen. Ja, dit waren alle winnaars die we nu zo'n beetje voorbij hebben zien komen voor 2020. Geef ze nog een tenderend applaus. We zagen hem al eerder, Jean-Guy Macroy. Jean-Guy, hij is natuurlijk al hier en welkom hier bij ons. Ik loop gewoon weer eventjes naar jou toe, want we hebben al een prachtig nummer van jou gehoord natuurlijk. En we weten dat Rotterdam in ieder geval ontzettend belangrijk is in jouw leven. Ja, zeker. Door het Eurovisie Songfestival. Nu ben je bij Erasmus. Hoe is het om hier weer terug te zijn? Ja, heel fijn. Ja, ik heb Rotterdam heel goed leren kennen en sowieso die... 12 dagen dat Eurovision was Rotterdam echt mijn thuis. Dus ja, het zal altijd een warm gevoel geven. Hey, en je hebt natuurlijk ontzettend veel interviews heb je gegeven. Ja. En ik zei eerder al van jij wil echt met jouw nummers ook een verhaal vertellen. Je hebt een boodschap. En je hebt het ook heel vaak over moed en kracht. Want er is heel veel ellende, maar je kijkt juist naar moed en kracht. Kan je daar iets meer over vertellen? Nou, als ik dan denk aan mijn nummer Birth of a New Age, waarmee ik dus op Eurovision stond... ik denk niet dat nummer was ontstaan zonder dat vorig jaar ons is overkomen. De manier waarop dat is gebeurd. En dan kan je twee dingen doen. Je kan of heel pessimistisch zijn en je heel teneergeslagen voelen. Of je kan, en ik vond het heel mooi dat dit ook begon over veerkracht. Die er blijkbaar gewoon heel erg is. Dat zit in ons allemaal. En ik vind het heel mooi om dat te kunnen verwerken met muziek. En hopelijk kan dat mensen ook inspireren om... ja, recht te blijven staan en gewoon door te gaan. Ja, want er was natuurlijk toch ook... jij hebt misschien nog enigszins geluk met alles wat er speelt... maar voor artiesten ook nu nog. Het is super moeilijk, hè? Ja, zeker. Ik mag niet klagen, want ik heb het Songfestival gedaan. Ja. Voor de meeste van mijn collega's... en niet alleen de mensen die op het podium staan... maar ook de mensen die achter de schermen werken. Ja, het is gewoon ontzettend moeilijk. En het begint wel echt lang te duren. Mm-hmm. Dus ik hoop wel dat we een beetje dat er meer ruimte komt voor wat wij doen. Ja,
Maar nu hebben de studenten daar natuurlijk ook wel mee te maken. Hè? Dat is ook allemaal thuis gezeten. Nu mag weer fysiek onderwijs. Maar heb je nog wat dingen die je kan delen met ons, hoe je daar dan mee omgaat als het moeilijk is? Ook weer gekoppeld aan dat moed en kracht waar je het eerder over had. Ja, dat is een hele goede, een hele goede vraag. Ik denk zelf, en daarom is cultuur zo belangrijk. Ik geloof heel erg dat, en mag niet of het muziek is of dans. Ja, je zet een plaatje op als je thuis na een lange dag thuis komt. Je vindt troost in muziek. Je vindt verlichting in even naar een club gaan. En even niet denken aan de deadlines of aan het werk dat je moet doen. Dus ik hoop wel echt dat er binnenkort een moment komt dat de cultuur echt op waarde wordt geschat. En dat het gewoon echt... niet meer achteraan hoeven te sluiten. En daar heeft iedereen gewoon baat bij. Ja, ik kan me heel erg voorstellen dat je dat zegt, want ik kijk ook even naar het publiek. Het is hartverscheurend, vind ik zelf, hoe er met de cultuursector wordt omgegaan, toch? Zijn jullie het met me eens? Ja, ik zie, mag je ook best wel een beetje applaus, want we lossen hier niks op. Nee. Maar het is wel gewoon heel stoer hoe jullie... Want het zijn niet alleen de artiesten, maar natuurlijk ook die hele wereld die er omheen zit. Hè? Ik bedoel, van het licht tot het geluid, tot you name it. Catering. Zoveel ZZP'ers. Dus ik hoop dat die persconferentie gewoon een beetje goed uitpakt. Laat het hopen. Maar intussen houden we vast voor jou dat moed en kracht. Zeker. Want je kan altijd er wat van maken. En jouw volgende nummer, wat ga je doen? Ik ga Birth of a New Age. Ja, tuurlijk. Ja, die moeten we natuurlijk toch wel horen. We gaan ervan genieten. Ja. Geef hem nogmaals een daverend applaus. Jean-Guy McCroy. Dankjewel. Skin as rich as a starlit night. Your rhythm is rebellion, your rhythm is rebellion. Deep currents running in the rivers of your eyes. Your rhythm is rebellion, your rhythm is rebellion. They spat on your crown and they poisoned your ground. Your rhythm is rebellion, your rhythm is rebellion. They burned your heroes at the stake, but your voice will echo all their names. This ain't the end, no. It's the birth of a new age. You know my broco me. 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 Soul blazing like a hurricane. Your rhythm is rebellion. Your rhythm is rebellion. Spirit roaring wild like untamed flames. Your rhythm is rebellion. Your rhythm is rebellion. They buried your gods. They imprisoned your thoughts. Your rhythm is rebellion. Your rhythm is rebellion. They tried to drain you of your faith, but you are the rage that melts the chains. This ain't the end, no. It's the birth of a new age. Ooh. We are the fruit, adorning the legacy of every forgotten revolutionary. Born in resilience, proud like a lion. We are the birth of a new age. You know my broco me. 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 You know my, you know my,
Impact betekent voor mij een bijdrage leveren aan inclusiviteit op de Erasmus Universiteit. Goedemiddag allemaal, mijn naam is Siraj Randel en ik ben student rechtsgeleerdheid en fiscaal recht aan de Erasmus School of Law. En de afgelopen 2 zomervakanties ben ik aan de slag gegaan als teamcaptain bij het Pre-Academic Program. En dit programma probeert ervoor te zorgen dat het verschil qua onderwijs op de universiteit en het HBO of het voortgezet onderwijs wordt verkleind. En tijdens dit programma ben ik in aanraking gekomen met zowel nationale als internationale studenten die het erg moeilijk vinden om hun plek te vinden hier op de Erasmus Universiteit. Vooral na een jaar waarin het onderwijs al dan niet geheel online heeft plaatsgevonden. En deze onzekerheden zijn relatief simpel weg te nemen door een gesprek te gaan met deze studenten en ook vragen te beantwoorden. Hierbij dan ook een oproep aan mijn medestudenten en vooral de oudejaarsstudenten. Merk jij dat in je omgeving studenten zijn die hulp kunnen gebruiken? Bied een luisterend oor aan en help hen. En voor de studenten die juist tegen deze problemen aanlopen, stap uit die comfortzone en durf te vragen. Als wij zo met elkaar omgaan, ben ik ervan overtuigd dat iedereen een plek kan vinden op de universiteit. Dankjewel. Ja, weer zo'n ontzettende mooie boodschap die we hier meekrijgen van een van de studenten. Zoals we eerder in het programma hoorden van Kim Putters, heeft ons land te maken met grote maatschappelijke uitdagingen. Dat is natuurlijk ook zo in een stad als Rotterdam. Denk aan kansenongelijkheid, ongelijkheid als het gaat om huisvesting, werk, gezondheid en het klimaat. Het zijn uitdagingen die niet door één partij op te lossen zijn. En daarom is in deze stad het Resilient Delta Initiative opgezet. Het is een uniek samenwerkingsverband. Meer dan 2/3 van alle grote wereldsteden ligt in een rivierendelta. Rotterdam, met zijn zeer diverse bevolking en reusachtige haven, is zo'n deltastad. In deltaregio's zoals Rotterdam zijn de grote maatschappelijke uitdagingen extra goed voelbaar. Denk bijvoorbeeld aan klimaatverandering, verstedelijking en groeiende ongelijkheid. Die problemen staan ook niet los van elkaar, maar versterken elkaar. Is onze Rotterdamse delta sterk en veerkrachtig genoeg om al die uitdagingen het hoofd te bieden? Wat is daarvoor nodig? Volgens Erasmus Universiteit Rotterdam, Erasmus MC en de TU Delft schieten oude monodisciplinaire oplossingen vaak tekort. Samenwerking over alle disciplines heen, tussen universiteiten, bedrijven, de overheid en burgers, is essentieel om de regio veerkrachtiger te maken. In het Resilient Delta Initiative werken al deze partijen samen aan een veelbelovende toekomst van de Rotterdamse Delta-regio en zijn inwoners. Neem het voorbeeld van klimaatverandering. Je ziet dat een regio als Rotterdam sterk getroffen wordt door het veranderende klimaat. Dat uit zich niet alleen in een rijzende zeespiegel, maar dat uit zich ook in het feit dat het steeds warmer en steeds natter wordt. Daar moeten we oplossingen voor zoeken. Die oplossingen kunnen deels gevonden worden in allerlei technologische en infrastructurele oplossingen. Maar het is heel belangrijk om ook te kijken naar de gedragsmatige kant van die oplossingen. Daarom is het belangrijk dat disciplines over hun grenzen gaan samenwerken. Tegelijkertijd is het ook belangrijk in het zoeken naar oplossingen een plek te geven voor allerlei maatschappelijke organisaties, voor bedrijven en overheden, omdat zij een belangrijk aandeel hebben in de oplossing van die problemen en dat hun inzichten ook gehoord, gezien en meegenomen worden. Kansarme Rotterdammers voelen de gevolgen van die maatschappelijke veranderingen het hardst. Ze hebben vaak te maken met gezondheidsproblemen, slechte huisvesting en leefbaarheid van hun wijk, financiële problemen, baanonzekerheid en een gebrek aan scholingsmogelijkheden. Wij zien dat de wetenschap versnipperd is, we zien dat de professionele wereld versnipperd is en we zien dat onze mensen eigenlijk met een veelvoud aan grote, maar vooral ook kleine problemen zitten waar ze niet meer weten hoe ze daarmee om moeten gaan. En wij zeggen van ja, als we mensen helpen, moeten we het goed doen. Dus we gaan mensen niet alleen van zeg maar gezonder maken, bijvoorbeeld van roken afhelpen en dan verder lekker thuis laten zitten met de uitkering en de schuld. Wij zeggen nee, als we aan de slag gaan, dan doen we het goed. Pakken we ook de schulden aan, gaan we ook zorgen dat er werk wordt gevonden. De haven is een sleutelfactor voor economische welvaart in de delta. Maar de haven van Rotterdam staat voor de enorme uitdaging zichzelf opnieuw uit te vinden.
Er is behoefte aan een geheel nieuw economisch model waarin verdergaande digitalisering, duurzaamheid en energietransitie centraal staan. Wij hebben de universiteiten als haven heel hard nodig om kennis te ontwikkelen op het gebied van energie en industrie en logistiek. In de industrie bijvoorbeeld is een energietransitie. We moeten slim met energie omgaan, we moeten andere energiebronnen gebruiken en we moeten andere grondstoffen gaan gebruiken. In de logistiek verandert enorm veel. Er wordt veel digitalisering toegepast. Er zijn nieuwe technieken die maken dat de wereld echt enorm verknoopt met elkaar is. En om daar nog een goede rol in te spelen, zijn nieuwe digitale technieken nodig die wij graag samen met de universiteit ontwikkelen. Met alle kennis die we over de Rotterdamse Delta al hebben en nog opdoen, van sociaal tot technisch, van waterbeheer tot publieke gezondheidszorg, van havenlogistiek tot medisch, kunnen we de dynamiek in de Delta steeds beter begrijpen. Om dit te ondersteunen, bouwen we aan een digital twin. Een virtuele tweeling van de Rotterdamse Delta. Een digitale werkelijkheid waarin we kunnen testen en voorspellen welke invloed een verandering op één plek in het Delta-systeem kan hebben op andere plekken in datzelfde systeem. Bijvoorbeeld welk effect het terugdringen van de uitstoot van fossiele brandstoffen in de haven heeft op de gezondheid van Rotterdammers met luchtweginfecties. Als het leven in de Delta ons iets duidelijk maakt, is het verbinding. Verbinding tussen de grote maatschappelijke veranderingen, verbinding met elkaar, verbinding tussen wetenschap en samenleving. En als havenstad natuurlijk verbonden met de wereld. Daar begint veerkracht. Proactief, ondernemend, kritisch, maar open voor de oplossing van anderen en innovatief. Daar begint de Rotterdamse Resilient Delta. Ja, en ik ga verder praten over het Resilient Delta Initiative met Rob Zuidwijk, professor of Global Supply Chains and Ports aan de Rotterdam School of Management. En we gaan in ons gesprek vooral heel erg inzoomen op de rol van de haven en ook de universiteit, want dat hoorden we natuurlijk ook al voorbij komen en die verbinding met elkaar en alle mooie projecten die er spelen. Rob, van harte welkom. Ja. En ik begrijp dat jij ook wel de havenprofessor wordt genoemd. Dus ik heb helemaal de goede persoon voor voor dit gesprek aan tafel. Ja, die havenprofessor, een titel die we ook zelf wel gebruiken. Ik begin er ook vaak mijn keuzevak mee. Dan zeg ik, beste studenten, we gaan de haven vanuit verschillende oogpunten met elkaar bekijken. En er komen dus een aantal havenprofessoren komen langs in het vak om dat jullie aan jullie uit te leggen. Dus elk heeft zijn eigen perspectief. Ja. Zelf zit ik heel sterk op de logistiek, op de supply chain management. Als wiskundige van huis uit doe ik het ook met kwantitatieve methoden. Dus op die manier kunnen we de haven vanuit verschillende perspectieven bestuderen en beter leren kennen. En ik merk aan je dat je trots bent als je dat allemaal vertelt op die haven. Want wat is jouw fascinatie bij die haven? Ja, niet als klein jongetje overigens. dat is natuurlijk wel altijd een mooi verhaal. Maar ik heb wel mijn dochters en mijn neefjes meegenomen de haven in. Ja, en dan zie je die schaal en die kranen en die schepen. En dan elke keer weer vind ik het toch wel weer prachtig. Ja, dus dan toch wel... Daar begint het mee. Ja. En zeg maar meer professioneel. Begon het eigenlijk met al die containers. Ja, die kun je op allerlei manieren stapelen. Die kun je op allerlei manieren laten vervoeren met verschillende transportvormen. Dat zijn wiskundige puzzels, noem ik het maar even. Maar langzamerhand begon ik natuurlijk steeds meer te realiseren. Ja, het is niet alleen maar een wiskundige puzzel. Het is ook een puzzel waarbij je moet gaan nadenken over samenwerken, over juridische consequenties, over maatschappelijke consequenties. En dan wordt die puzzel eigenlijk steeds ingewikkelder. En dan wordt het dus belangrijk dat je verschillende disciplines meedenkt over die puzzel. Dat vind ik dus weer heel mooi, want het wordt eigenlijk samenwerken wordt ingewikkelder, maar ook weer een plus, omdat je dus vanuit die ingewikkeldheid andere perspectieven krijgt. Ja, je wordt eigenlijk meer gedwongen om bij elkaar te gaan nadenken van wat hebben die consequenties voor dat ingewikkelde logistieke systeem. Mm-hmm. Dus als je bijvoorbeeld kijkt naar de wijze waarop containers worden vervoerd. Elk van die verschillende vervoersvormen heeft weer een andere impact op de samenleving, op die directe omgeving. En dat in kaart brengen vereist meer dan alleen zeg maar uitrekenen hoe snel en hoe efficiënt dat kan. Nou zijn er natuurlijk tientallen projecten die daar al lopen en er worden ook weer nieuwe opgestart. Hè? Maar als je er nou eentje zou moeten uitpikken waarvan je zegt van ja, dat springt echt wel in het oog. Ja, wat we in het nabije verleden hebben we Europese projecten gedaan. Mm-hmm. Waarbij we zeg maar hebben nagedacht over de wijze waarop de Rotterdamse haven
ervoor kan zorgen dat de goederen op tijd bij de eindklant komen. Dus een betrouwbare levering van goederen. Eigenlijk was dat een beetje uit de comfortzone van de haven. Omdat ze zich met name de containerlogistiek bezig hielden. En elke individuele eindklant, dat zijn in feite duizenden klanten, misschien zelfs wel miljoenen. Daarover nadenken en daarmee en verladen, ze zijn de eigenaar van de cargo, nadenken over dat vraagstuk was een nieuwe stap. En we hebben ze daarbij kunnen helpen en ze hebben er ook echt daadwerkelijk stappen mee gezet. Het heeft nog tot een leuke spin-off geleid. Die PhD-student die daar mooi wetenschappelijk, theoretisch ook werk aan gedaan heeft, die is doorgegaan en die is nu bezig om zometeen als praktijk-postdoc, dus dat is eigenlijk een postdoc, iemand die dus gepromoveerd is en dus gaat werken, zowel met de praktijk voor een deeltijd als bij ons aan de universiteit. Dus die twee samenbrengen in zijn functioneren. Ja, dat is een mooi experiment, zeg ik maar even. Iets ook wat breder wordt gedragen. Om zo eens te gaan kijken, hoe kunnen we zorgen dat ons jonge talent zowel met de praktijk als binnen de universiteit aan de slag kan. Hey, en hoe past die digital twin daarin, die we daar ook voorbij zagen komen in die video als een soort voorspeller? Ja, dus ik begon al even zeg maar, over dat multidisciplinaire aanpak. Nou, het eerste wat je merkt als je met je collega's van de juridische faculteit of de economische faculteit, met onze vrienden uit Delft, praat, is dat je dezelfde woorden soms gebruikt en eigenlijk niet weet waar je met elkaar over hebt. Er zit daar een wat Babylonische spraakverwarring. En wat die digital twin voor je kan doen, is doordat je data die verzamelt, kan verbeelden. En soms kan dat zijn dat daar gewoon schepen varen, dat daar dus heel concreet wat zeg maar, gebeurt, zoals je dat ook in werkelijkheid kan zien. Maar sowieso, die dataverbeelding kan je helpen om een gemeenschappelijke taal te ontwikkelen. Oh ja, nee, dat gaat daar zo, die schepen varen we nu wel heel erg dichtbij die omwonenden. Wat betekent dat nou eigenlijk voor die omwonenden? En dan ga je met elkaar echt nadenken over het gemeenschappelijke probleem. Maar de taal is dus heel belangrijk. Wat leuk. Ja. Heb je een leuk voorbeeld van iets wat... Wat ik eigenlijk net aangaf, van stel je voor dat we zeggen dat het hartstikke efficiënt om met binnenvaartschepen zeg maar, bepaalde routes te varen. Dat zie je dan gebeuren. Zeker als dat dan automatisch varende schepen zijn. Wat ook een aantal nieuwe projecten aan het bestuderen zijn. Maar wacht even, dat is dicht in de buurt van bevolkingscentra. Wat betekent dat nou? Nou, dan kun je daar een plaatje van maken met emissies. Maar wat de volgende stap is, en daar gaan we ook naar kijken. Ja, niet alleen die emissies zelf, maar ook de gevolgen voor de volksgezondheid. Ja. En dat zou je dan kunnen gaan mappen, kunnen gaan bestuderen en begrijpen. Wat betekent dat nou eigenlijk voor het logistiek systeem om dat beter te doen? We willen toch allemaal de spullen in de schappen hebben. Hè? We hebben ook een positief resultaat van al die logistiek. Hoe kunnen we dan die negatieve resultaten, bijvoorbeeld de impact op de volksgezondheid, in ieder geval zo gunstig mogelijk maken? En ik kan me voorstellen dat studenten hier, hè, die ook hier bij ons aanwezig zijn, maar natuurlijk ook via de livestream meekijken, denken, ik wil hier ook iets mee doen. Maar wat zijn dan de grootste uitdagingen waar jullie voor staan in de haven? Ja, ik denk dat de haven, en wij zijn daar natuurlijk in zekere zin toeschouwer van hè, als universiteit, we proberen daar mee te denken. Enerzijds duurzaamheid, dus hoe kan de haven nog steeds duurzamer worden? Nou, dan heb je bijvoorbeeld het havenbedrijf dat kan duurzamer worden. Je hebt bedrijven in de haven die als totaal duurzamer kunnen worden. Op zichzelf wel een lastige, want we hebben best nog wel veel fossiele bedrijven. Ik gebruik die term, die heeft natuurlijk twee betekenissen, zou je kunnen zeggen. Aan de andere kant gebeuren er ook heel veel mooie innovaties. Hè. Michiel Nijdan vertelde daar ook over, die echt met biobrandstof enzovoorts. Dus de havenbedrijf is ook heel hard bezig om dat te stimuleren. Dat is één. De andere is, we hebben ook te maken met digitalisering en automatisering. Op zichzelf, dat zijn voor het functioneren van het logistiek systeem heel interessant. Mooi om dat te zien gebeuren. We gaan er ook graag onderzoek aan doen. Maar het heeft ook impact op de wijze waarop mensen werken in die haven. Hè. Dus hoe meer digitalisering en automatisering je creëert, hoe meer druk er zal komen op bestaande banen en behoefte ontstaat aan nieuwe banen. Mm-hmm. Daar zien we trouwens ook al dat de haven kennisintensiever wordt. Waardoor de universiteit automatisch, zou ik bijna willen zeggen, een grotere rol in die haven krijgt. Dus eigenlijk is dit weer echt zo'n voorbeeld waar de wetenschap de maatschappij vooruit helpt. En ook echt die vlucht naar voren moet. Door mee te denken aan deze processen. Dit zijn de uitdagingen voor de havenstaat. De derde overigens is, de haven moet al die ontwikkelingen oppakken. Maar niet alleen, ook samen met de burger. Dus we moeten ook de stad en de burger meenemen in deze verdere ontwikkeling. Maar ook samen met de studenten. Want ik hoor vaak ook, ik weet niet hoe dat in Rotterdam is, maar dat bedrijven ook wel de student iets meer op waarde mogen schatten. Ja, nou wat ik daarover te zeggen heb, is dat en hebben we met een initiatief als Smartport, een samenwerking tussen de universiteiten, ook Delft overigens, en de stakeholders in de haven, hebben we gemerkt dat als je een
langere, continue dialoog met elkaar voert, een gesprek met elkaar voert over wat zijn nou belangrijke kennisvragen, dat je dan dat wederzijdse opportunisme van bedrijven, ik heb een probleem, los het morgen op en aan de kant van de universiteit, ik kan een funding binnenhalen, doe mee. Hè, ja. Dat opportunisme wederzijds, zonder dat je echt goed met elkaar hebt nagedacht, wat vinden we nou eigenlijk allebei belangrijk, dat die continue dialoog kan daarbij helpen om dat te voorkomen. Ja, en zo wordt ook die student natuurlijk op waarde geschat. Precies, ja. De studenten, ik zou studenten het bericht willen geven, zorg ervoor dat je scriptie een verschil maakt. En het kan heel goed zijn dat het een hele mooie theoretische scriptie is, maar het kan ook zijn dat je zegt, ik wil ook echt een verschil maken in de zin dat mijn scriptie een directe toepassing heeft, direct zeg maar impact heeft op de samenleving. En ik denk dat we als universiteit de taak hebben om dat zoveel mogelijk te bevorderen. Ja. Nog een slotwoord, want er zitten er ook een paar hier, en hier in de zaal ook, maar ook hier op de tribune achter jou. Wat moeten ze in zich hebben om het echt tot een succes te maken? Ik denk dat studenten, zeg maar, als ze... Je zit heel serieus te kijken achter je. Ja. Nou, ik denk, als ik kijk naar studenten die ik te maken heb gehad, merk ik dat aan de ene kant enig ondernemingszin wel helpt. Ga naar buiten, ga contact zoeken met stakeholders. Heb het lef om zeg maar daar stappen te zetten. Nogmaals even om aan die voorwaardenkant vanuit de universiteit willen we ook zeg maar dat de campus een veel belangrijkere rol gaat spelen in de interactie met externe stakeholders, waardoor studenten, wetenschappers, de stakeholders van bedrijven en overheden, maar ook zeg maar burgers samenkomen, bijvoorbeeld met het gebruik van functionaliteit van Digital Delta, echt het gesprek met elkaar aan kunnen gaan. Ja, dat blijf je benadrukken. Hè. Dat is heel belangrijk, dat dialoog. En dan moet ook de universiteit ook... Als campus moeten we daar inderdaad ook gewoon een steentje aan bijdragen. En daar zijn we ook hard mee bezig. Hè. Dus het Erasmus Data Observatory zou daar bijvoorbeeld een hele belangrijke rol in kunnen spelen om zo'n digital twin te verbeelden op de campus, waardoor we dat gesprek ook echt op de campus aan kunnen gaan. Mooi. Dankjewel, Rolf Zuidwijk. We zijn bijna aangekomen bij de officiële openingshandeling van dit academische jaar. Maar voordat we dat gaan doen, geef ik heel graag het woord aan de voorzitter van het College van Bestuur van de Erasmus Universiteit, Ed Brinksma. Life is a spell so exquisite that everything conspires to break it. Het leven is zo'n delicate betovering dat alles samenspant haar te verbreken. Dat schreef de door mij zeer bewonderde Amerikaanse dichteres Emily Dickinson aan twee van haar vriendinnen in het voorjaar van 1873. En aan het begin van het derde academische jaar dat geraakt wordt door de COVID-pandemie, de recente illustraties van de wereldwijde gevolgen van klimaatverandering, de ineenstorting van een 20-jarig nation-building project in Afghanistan en de wereldwijde politieke polarisatie en malaise tot onze eigen Haagse kaastolp toe, is het niet moeilijk de broosheid van het leven op deze planeet te ervaren. Optimism is a moral imperative. Optimisme is een morele plicht. Is een uitspraak die gewoonlijk aan de filosoof Karl Popper in navolging van Immanuel Kant wordt toegeschreven. Beetje academisch problematisch, omdat die in de geschriften van beide heren helemaal niet terug te vinden is. Maar dat maakt hem niet minder relevant. Het leven, zowel persoonlijk als in het algemeen, kenmerkt zich door ons vermogen crisis te overwinnen. En ons geloof daarin, dat te kunnen. En niet in onze gelatenheid, defaitisme of nihilisme ons te verliezen. Wat we nodig hebben, zo hebben we vandaag ook gehoord en gezien, is resilience. Soms ook wel anti-fragility genoemd, maar in goed Nederlands veerkracht. We zagen het al. En als ontwikkelaars en hoeders van de wetenschappelijke kennis van onze wereld spelen de universiteiten een cruciale rol in de ontwikkeling van die menselijke veerkracht. De barrage van systeemcrisis waarmee we geconfronteerd worden, kan alleen overwonnen worden met de inzet van onze kennis over het hele spectrum
van wetenschappelijke disciplines heen. Zoals we eerder vanmiddag in het gesprek met Kim Putters zagen, vergt dit niets minder dan een herinrichting van ons maatschappelijk bestel. Een ontwerp van maatschappij 4.0. Dit vraagt om een nieuwe en verregaande samenwerking tussen alle relevante partijen, universiteiten en kennisinstellingen, overheden, bedrijfsleven, burgers. Het vereist ook een heldere keuze en prioritering van de politiek. Beter schulden door investeren in kennis en oplossingen dan een onbewoonbare planeet. Maar het vergt ook een heroriëntatie van ons, de universiteiten. We moeten de politieke correctheid rond multidisciplinariteit voorbij en disciplines in onderzoek en onderwijs echt bijeenbrengen ten bate van de grote maatschappelijke uitdagingen. En we moeten leren deze kennis effectief in te zetten voor het niet alleen het analyseren van de problemen, maar juist ook voor het ontwerpen van de oplossingen. Samen met onze partners in de Convergentie Alliantie, het Erasmus MC en de TU Delft, zijn we hier grote stappen aan het zetten. Zoals in het Resilient Delta Initiative. Maar we staan pas aan het begin. En ook de samenwerking met onze partners in de stad Rotterdam en de provincie, de overheden en bedrijfsleven, zoals we vandaag ook zagen, rond de haven, is veelbelovend. En ook met onze collega's van de Hogeschool Rotterdam en CODARTS rond de cultuurcampus op Zuid. Maar ook hier is nog veel meer nodig om het echte verschil te kunnen maken. Wat vooral gevraagd wordt, is onze ondernemendheid op alle niveaus. Zoals vandaag getoond door onze alumna Machteld Groothuis op het gebied van financiële en sociale innovatie. Of door alle stakeholders in het afgelopen week officieel geopende Erasmus Enterprise, die de motor voor ondernemendheid van onze staf en studenten wil zijn. Of die van onze alumni en studenten die samen met die van de TU Delft en het Graduate Entrepreneurship Fund hebben opgericht. Maar ook die van onszelf als universiteit. Als actieve partner in de realisatie van die veerkrachtige samenleving. Eentje die niet afwacht, maar initiatief neemt. Forever is composed of nows. Altijd is gebouwd uit nu's. Is een gedicht van Emily Dickinson. Of misschien prefereert u de hippie-wijsheid. Vandaag is de eerste dag van de rest van je leven. Het is nooit te laat te beginnen. Vandaag, nu openen wij het nieuwe academische jaar. Het overgrote deel van ons onderwijs kunnen we in tegenstelling tot het voorgaande jaar weer fysiek geven. En we hebben weer ruimte voor de sociale dimensie van die zo belangrijke academische vorming. Wij hebben de collectieve verantwoordelijkheid om door ons gedrag en onze inzet te zorgen dat dit zo kan blijven en dat het zelfs verder verruimd wordt. En dat is essentieel. Want de allerbelangrijkste bijdrage van onze universiteit aan de maatschappij zijn en blijven haar voortreffelijk opgeleide studenten. Ja. Want we komen nu echt bij de openingshandelingen. Je komt al heel vaak met een schaar, die is niet bedoeld voor mijn haar, geloof ik, hè? Nee, ik dacht nee. Niet. Oké, okay, goed. Ik wil aan alle studenten vragen om even voor ons te komen staan, voor die speciale openingshandeling. En dan, Ed, aan jou straks de eer om echt het officieel te openen. Jullie hebben daar volgens mij een hele mooie manier voor bedacht om dat ceremonieel tot een heel mooi einde te brengen. En hier draait het toch om, hè? Geef ze nog een keer een applaus. Al die geweldige studenten. Want dat is precies wat Ed zei. Zij zijn degene die uiteindelijk onze vraagstukken gaan oplossen.
Ja. Kijk, en nu is het nog rustig. Maar er gaat van alles gebeuren. Ik denk dat hij helemaal succesvol is uitgerold. Ik kijk even voordat ik een akkoord krijg. Zijn we er klaar voor? We zijn er klaar voor. Ed, aan jou de eer om het lint te knippen en het academische jaar officieel te openen. Ja, en hiermee is het academische jaar officieel geopend. Bedankt voor het kijken. Maak er een prachtig jaar van. Tot ziens. En bedankt ook hier, iedereen. Goedemiddag iedereen, van harte welkom bij de jaaropening van het academisch jaar van de Erasmus Universiteit Rotterdam. We gaan er een mooie dag van maken. Ik ben Charlie, hier sta ik voor de mens achter de patiënt. En daarnaast ga ik door het vuur voor mijn patiënten. Ik denk inderdaad dat we een bredere welvaartsperspectief echt verder moeten brengen. En daar hebben we de wetenschap hard bij nodig. Ja. Het grootste ontwerpprobleem dat wij in de maatschappij hebben is die niet van industrie 4.0, maar maatschappij 4.0. Heb respect voor elkaar, gun elkaar iets. Ja, ik wil dus vooral eigenlijk heel graag nu heel lang rector zijn. Hartstikke leuk. Goed, ja. Dankjewel. Annelien Bredenhorst. Mijn naam is Nienke Roep. Wij delen het geloof met de universiteiten dat impact hand in hand gaat met ondernemerschap en innovatie. Ondernemen is 80% doen. Maar goede ideeën ontstaan altijd op verschillende plekken. En de mensen die succesvol zijn, dat zijn eigenlijk degenen die het ook gaan uitvoeren. You know my broccoli. You know my broccoli. Impact betekent voor mij een bijdrage leveren aan inclusiviteit op de Erasmus Universiteit. Goedemiddag allemaal, mijn naam is Siraj Randel en ik ben student rechtsgeleerdheid en fiscaal recht aan de Erasmus School of Law. We hebben ook een positief resultaat van al die logistiek. Hoe kunnen we dan die negatieve resultaten, bijvoorbeeld de impact op de volksgezondheid, in ieder geval zo gunstig mogelijk maken?